mooi Noorderwien beginnen. Ja, dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsvijf van Friesland, dames en heren. Noorderwien live. Je wordt 3 uur lang met toch wel een bijzondere oorlering. Want elke week wordt dan misschien het officiële feest viert in Amsterdam helemaal. Juwet doen we het al een beetje in de preview, om het zo maar zo te drukken. Namelijk de kast. En we staan het 30 hier. Jongetje 84 begon het eigenlijk al. Jongetje 92 waar het officieel de kast. Een keer wil praten. We willen anekdotes. Mooie verhaal natuurlijk. En ik ga Juwet het hok net alleen vol met de kastleden zelf. Maar ik heb een heel soort Frieske artiest nu nodig om vooral de kastnummers te spelen. Maar je kunt er nu komen, ja, 30 hier. En het is wel leuk. Als je de radio voor hebt, dan kijk ze gewoon even introduceren. Maar als je de beeld bij hebt, wat een plaatje, man. En wat ben ik grutsk dat je mij ziet aan, Juwet hier binnen. Hubert, Nico, Peter, Siep natuurlijk en Sietse. Dan ben ik Kees, sorry, ik ben wat gespannen, jongens. Ik vind het heel mooi om te winnen. Mooi om te winnen. Dames en heren, applaus voor de kast. ...30 hier, Nico. Ja, voor mij is het maar 25 jaar. Ja, is er best nog een jonkje? Nou ja, ik was er als laatste bij komen. Hè? Dus voor mij is het 25-jarig jubileum. Hoe leeft dat bij je? Als dat gevoel te pakken van... we gaan toch nog wel naar een mijlpaal, toch? Nou ja, het is fantastisch natuurlijk. En dat we zo lang al bij elkaar zijn. En dan volgende week het grote concert in de Havas. Dat is natuurlijk voor ons een speciaal moment. Ja. En dit ook. Fantastisch dat al die muzikanten hier onze liedjes gaan doen. Dus we zijn er hartstikke wies met. Ja, ik praat straks met je al hier. Siep, er is vanmorgen nog een persconferentie. Begint het wat te komen al hier? Nou ja, het is al weekend, al maanden eigenlijk gaande. We reizen het hele land op voor kranten, radio, televisie. Voor het 30-jarig jubileum inderdaad. Maar dit vinden wij wel heel bijzonder. Dat al die geweldige Friese artiesten, noemers van de kast door. We ben ik heel benieuwd. Dus ja, we ben ik wel een beetje gespannen. Ja. Mooi man, leuk om te binnen. Straks praten we. Ja, dames en heren, want ik had de telefoon maar gepakt en het mailen. En dan krijg je reacties, hele enthousiaste reacties. En ik kan ze al vragen, doe het vooral op je eigen manier. Ik ben de eerste van deze mikje, dames en heren. Adrie de Boer, vaak de gast in Noorderwien Live. Leuk dat je er wist, welkom. Dankjewel Willem. En doe iets van, dat wil ik worden aan. De kast, een nummerspeling. Ja, maar dan een van het liedje die ik al in de holle hier. Oké. Maar ja, die winnen dus al een keer al bezet, die nummers. Ik denk, nou, dan mag ik wat oors zien te vinden. En toen ben ik toch eens even een heel mooi album bij Del West. En er zit een heel mooi vers op en ik heb er wat een klein nootje van maken. Okay. Het is een beetje een Nederlandstalige nummer, Neem me zo. Maar ja, mijn Nederlands is net zo goed als mijn Fries. Ja. Dus ik denk, ligt er maar een oorzetting van maatje nou. En het versje heet Neem me zo en het heet in het Fries gewoon neem mij zo. Maar ik doe het op een heel andere manier, dus ik ben wat nerveus, ik wil. Ja. Maar zo'n jury erbij, dus ik zou mijn best doen. Mooi plaatje hè, daar achter de bar met de man. Ja, dat is wel mooi, ja. Gewoon een keer nou, hè? Ja, toch ik. Ja, mooi. Adrie de Boer, live in Noorderwien. De winnaar krijgt een Kast Award. Tom, maar dat druk wel weer mee. Misschien zegt het in een heel perspectief. Het roem krijgt wat oors, maar dat weer relatief. Somtijden giet dat zo. Dan best het dienen, dan het horen mij weer om. Joer ken ik rugs maar ze kijkt ik haar vermoon. Somtijden giet dat zo. Sagita ton. Ik weet net waarom het mij somtijden zo valt. Te impulsief, ik had vaak nog zo knalt. Daar haak het smoor in. Het smoor in. Maar
beter zo. Oh. Vaak in mijn leven ben ik volslijn het paard wie het west. Maar het had jou kijken nog, mijn toekomst net verpest. Vernuver je mij de roe. Ik ken het alles en misschien valt het hij al. Maar goed, dan wist het nou dat ik van die hou. Want zo is het wel. Zo is het wel. Maar neem mij zo. Liet mij zo. Het is beter zo. Oh. Maar neem mij zo. Liet mij zo. Het is beter zo. Oh. Maar neem mij zo. Liet mij zo. Het is beter zo. Oh. Ik ken het alles en misschien valt het hij al. Maar goed, dan wist het nou dat ik van die hou. Want zo is het vol. Wauw. Dank u wel, vanuit de groep van mijn hart. Ze klappen wel, hè? Ja! Mooi man. Nou, dankjewel, dankjewel. De kast, dat ik dat zei, dat zei het waarom. Ik weet nog dat de kast hun eerste LP wie toen nog, heel net. CD. Uitbracht. En wie in Nederlandstalig noemen wat toen, ik weet niet meer welk noemen het wie, maar dat kwam toen op de radio. Ik denk, oh, dus weer een Friese band die probeert Nederlandstalig tot te bereiken. Ja. Nou, en dat hebben ze hartstikke goed in. Ja, dat knapt niet in, hè? Ja, dat is heel goed in. Nee, maar ik heb de kast natuurlijk altijd wel wat volgt. Ja. En ik ben zelf eens een keer te gast geweest in de Friese Sierra in Tialf toen. Dat vond ik een hele eer toen. En dat is mijn veske zoon. Hij is ik een beetje er nog bekender worden. En dat heb ik een beetje van de kast te danken. Ja. Eigenlijk, ja. Komt jongens weer de ideale vrouw, dacht ik? Of net? De eerste? Nee, ik ga even naar Sipta, naar de bar. Wat zei het? Misschien moeten we even een microfoon hier hebben, want wij willen oorlog reageren. Maar dat kan nou net. Wij gaan het regelen. Oké, hartstikke goed. Maar dit belooft wat voor van een beetje, want ik vond het een fantastisch mooie uitvoering. En vooral, ik had het smoordroer in. Dat vond ik echt fantastisch voor. Ja, dat is een eigen titel. Hartstikke mooi, man. Nou, Adrie, want hij belt me. Mag ik beginnen? Ja, ik zit er wel in. En zo'n toon even zetten, dat is altijd dreig. Maar als je weer op squal al bent, is die bovenaan de politie A, de B. Hè? Ja, dus, ja. Nou, gaat hij maar op. Blue lekker heen. We hebben een bak hier. En de kast zal ik nog spelen. Dus, fantastisch, hartstikke mooi, Blue. En hopelijk nog meer van dit soort geweldige, verrassende optredens. Dames en heren, Adrie de Boer. Volgende jongen, hoor je mij? Ja, best. Ja. Doe ze straks nog een verhaal aan hoe de kast? Ja, nou, hier is mijn vraag. Ik kom altijd maar in column. En nou zou dus de kistenbietje dat in kastthema zetten. Nou, dus ik heb de afgelopen weken me helemaal verdiepen in de geschiedenis van de kast. Ja. En nou, dat ben een hele interessante tijdslijn is dat gewoon. En dat heb ik even op papier zet. Komen we straks. Straks heb ik nog een gedicht van Regine en ik heb nog een speciaal cadeau voor de band. Ik bedoel, bij Hubert Heringa je stem, misschien dat de camera... voor mij groeit toen nog steeds, had ik het idee. Ja, dat hoort net op, jongen. Ja, en ik krimpel. Dat zult wezen. Ja. De spelerstaan is mij, de kast mij, hoe lang al? Want je bent natuurlijk net een vast lid van de band, maar je had vaak met de mannen op het podium staan, hè? Nou, net eens heel vaak. Maar... Nee? Oh, dat gevoel heb ik. Ja, dat gevoel heb ik wel, maar dat is net zo. Nee. Het is in ieder geval intens dan. Ja, nee, maar eigenlijk, ik heb wel een paar dingen meedienen, maar nog net zo heel vaak. Dus,
Maar ja, dat is wel een leuke invulling. Hè? Nou kan ik al mijn rotje kan ik mooi kwijt nou. Hè? Ik ben eigenlijk een soort wormvormig aanhangsel nou. Nou, zeer prettig, ja. Want blij dat je erbij bent. De kast misschien kiest het een beetje duidelijk. Ik bedoel, wij kennen ze natuurlijk als een geweldige Friese band. Maar toen komt een product boeten de provinciegrenzen. Daar is het nog altijd een begrip, hè, de kast. Ja, iedereen kent het. Ja. En dat besteedt ook nog steeds. Hè? Het is de dijk en de kast. Hè? Ja. Ja. Maar er wordt wel met respect hoe praat, dacht ik. Ja, voor mij al. Ja, maar eigenlijk hebben we het net zo vaak mee oren bandjes trouwens. Hè? Iedereen is altijd met hemzelf bezig. Hè? En wat roddelen. Nee, dat wordt net zo volle roddel. Nee, valt er wel. Ja, dat valt. Het gaat altijd hele oren ding. Ik zit ik net wat, maar. Nee, dan kun je het aan wel gaan. Ja. Ik wou nog op en wat anekdotes bij de man bij te krijgen. Nou, PB, succes. Ja. Peter, hoe voelt het doe je? Nou ja, dat is prachtig. En het na je weekend naar het Grote Jonne daar in Amsterdam? Ja, zeker. Daar heb ik enorm zin in. Maar ik vond het ook al prachtig mijn Adrie kreeg. Dus ja, het is hier in een feest. Dus dit gingen we net toch zo. Dat is van tevoren. Dat bedenk ik kennen in die tijd dat je begon. Nee, want als ze zeiden van doe het nog een keer, dan zei hij van dan betekent ik me wat zien een keer. Want zo makkelijk is het net. Dus, Nee, wie weet een mooie, maar ik toch wel dregen tijd. nee, het is net makkelijk om. Het is voor mensen in werk echt heel moeilijk om iets clear te krijgen. En dat wie nu is die het weer net makkelijk. Dus, Ja, maar wie dreig hem bijvoorbeeld in Hilversum trot te bereiken? nou, elke keer dat we een singeltje uitgingen, dan moesten we voor vechten om draai te worden. Ja. Dus het is nooit zeker in deze wereld. Dus en daar moest altijd rekening mee houden. Maar ja, dat we 30 jaar besteden, dat is natuurlijk schitterend mooi. Ik geniet hier met volle teugen van. Kees, doe ik. Ja, ik had eigenlijk het gevoel van dat volgende week in Avas dat de aftrap zou zijn voor mij. Maar nou ik hier zo sta, is dit eigenlijk de aftrap. Oh, mooi op de jaren. Ja, 30 jaar. We zullen van een weekje nog wel vaak terug gaan. Maar even die gevoel hoe die 30 jaar. Voorbijgang, zeg maar. Ja, het is echt voorbij gevlogen. Maar ja, we hebben ook een soort van collectief geheugen. Dus als wij samen verhalen ophalen, dan komt er ook heel veel boven waarvan ik denk van, oh ja, dat is ook nog gebeurd. En nooit meer aan gedacht. Dat krijg je op een gegeven moment begint het te vierten. Ja, je vergeet heel veel. Maar als iemand er dan over begint, dan begint het weer te dagen. En dus we hebben echt een gezamenlijk geheugen. Mooi man. Goed. Straks meer achter de baarwij. Je mag gewoon omrennen hingen, jongens. Geen stieve toestand hier in dit programma. Want we beginnen naar de volgende gastendag. Een van de mannen die ik echt maild haar, hij is hier nog in Amerika, maar hij voort zei, ik kom en ik doe mij, wie Johannes Riepma. Jawes. Ja, de kast, toen spelen ze nog wel eens wat covers. Er zitten ook wel de kastcovers denk ik tussen, of niet? Ja, nee, daar, hè. Altijd. Ja, toch wel, hè? Ja. En dat bloedt toch hier sterk bij alle leeftijden, denk ik? Ja, dat maakt het uit. Oud of jong. Dat iedereen kent het. Ja. Ongelooflijk. Wanneer is de kast wat oppakt? Van jongs af aan, of net? Nou, eigenlijk Summertime 2000. Ja. Dat wie voor jou wel het moment? Ja, nou ja, hij had hem in bar de cd's in huis. Ja. En ik wie in 2000 wel 8 jaar oud. Stoere jongen. Stoere jongen. Maar nou, vorig jaar hebben we in 2018 Summertime werken gedaan. En ik weet nog dat Sietse broers mij zei van, dat is toch wel die nummerskast. Ja. Ik zei, ja, maar die ben ik nog toen in Summertime 2000 in. En ja, dat playback shows, alles waar mooi om. Dus dat hebben we altijd wel dingen. Maar hoe gek is het om er zelf een onderdeel van u te meidje van zo'n circus? Ja, dat heb ik mezelf ook al zo vragen, ja. Ja, hoe gek is dat dan? Want nou, dan zit je er altijd naar iets te shen en je vindt het prachtig. En vroeger stond ik altijd wel op podiums en denkjes en dat vond ik mooi. Maar ja, dan stiest er nou niet tussenin. Ik was je me hard met hem zo van dat we eigenlijk net voor te stellen toen. En nou stiest ja, de tussen gewoon. Ja. En een begrip in de kast. Dus je hoort net bij de normale band, de Bounty Hunters, maar we hebben de band Wie bevregen. Die straks trouwens ook nog zelf een blok door. Onder het kroketten komen er wie trouwens. Ja, dat weer een deal. Er wie al een werkweigering van Florian, begreep ik. Ja, zeker. Ja. Ik hier zijn kroketten beloofd. Nou ja, dat gang natuurlijk weer mis. Dat is Noorderwien. Maar goed, wie bekast Florian, de Hollander en Daan achter de drums. Met zijn trein zullen ze Johannes begeleiden. Straks heb ik nog hier een cruise erbij. Maar eerst maar even een noemer dan. Eerst maar even een noemer dan. Welke keer is het aan? Vroeger maar op een backshow wilde je op de baas kwallen, maar woorden zonder woorden. Live in Noorderwien! Nooit gelogen, nooit bedrogen, maar het is anders dan voorheen. Wel als maatjes door en deur, maar meer nou zonder kleur, ik voel me zo alleen. Lege dagen, zonder klagen, glijden ongemerkt voorbij. We doen of ze niet bestaan, waar is het misgegaan? Voel jij nog iets voor mij? We hebben woorden zonder woorden en we lezen elkaars ergernissen en naar elkaar
elkaars gedachten hoeven wij al lang niet meer te gissen. En de stilte wordt verward met rust. Ik mis het vuur waarmee je hebt gekust. Kunnen wij het tij nog keren? Ik wil je weer als ooit begeren. Al die dromen, ons ontnomen, al lang vervlogen in de nacht. Is er nog genegenheid? Of is er slechts de eenzaamheid? Ach ja, we slapen zacht. Opnieuw beginnen, je weer beminnen. Mijn fantasie slaat veel te vaak op hol. Er zijn redenen in overvloed, maar we hebben niet de moed. Hoe houden we dit vol? We hebben woorden zonder woorden en we lezen elkaars ergernissen. En naar elkaars gedachten hoeven wij al lang niet meer te gissen. De stilte wordt verwarmd met rust. Ik mis het vuur waarmee je hebt gekust. Kunnen wij het zijn nog keren? Ik wil je weer als ooit begeren. Als de hartstocht is geblust, geef me raad, vertel me wat te doen. Zal ik ooit nog dromen, net als toen? Zal ik nog verdrinken in een zoen? We hebben woorden zonder woorden en we lezen elkaars ergernissen. En naar elkaars gedachten hoeven wij al lang niet meer te gissen. De stilte wordt verward met rust. Ik mis het vuur waarmee je hebt gekust. Kunnen wij het zijn nog keren? Ik wil je weer als ooit begeren. Maar als de hartstocht is geblust. Hij doet nog een nummer. Hier is Kroescoat on. Siep, maar hij kan je er een kleur van, hè? Hij wil zelfs een maat langer dit nummer, hè? Ja, dat is dat? Ja. Ja, met je eigen draai erom, ja. Extra lange uitvoering, ja, super. Mooi, hè? Ja. Top dier, man. En een mooi rauw rondje van Johannes. Dat is een heel mooi rondje. Uit de heestjong, het is een mooie, beetje Bryan Adams-achtige rondje. Dat zit er nou ook in, ja. Een hit. Ja. Ja, maar het kinderen, hoor. Ziet, hoe zit het, met wat voor gevoel zit je hier, hè? Ja, hartstikke groot. Ik vind het zo fantastisch, deze uitvoeringen van deze meisingen. Ik ben alle collega's en maten, vrienden. En het is echt super dat ze dit doen. En 30 hier, hè? Ja, 30 hier. Maar ik bedankt aan die. Ik vind het fantastisch. Ja. Bedankt aan je, want je hebt een prachtig mooie muzikale, nou ja, net alleen erfenis. Je hebt nog terug, zo zit ze achterlid, maar je hebt geen still going strong. Je bent volgens mij nog steeds zin in, hè? Absoluut. Tot 2050. Gaan we terug. Toch wel, hè? Ja. You got a deal. Ja, dat was. De nieuwe generatie komt er ook al aan. Hè. Ze gaat van vader op zoon en op dochter. Want Lotte bijvoorbeeld, die doet ook al bij mij. De dochter van Sietse. Ja, maar nee, wie in Amsterdam, toch? In het AVA's. Dus ja, we gaan gewoon terug. De volgende generatie kast komt er ook al aan. Zeg, je hebt het toch ik? Zeker, zeker. Kom straks bij je bron. Maar ik even naar Johannes Rietma, de band Wiebe. Die ik echt heel erkentelijk ben dat ze Juwet als begeleidingsband spelen willen. Ben ik echt heel benieuwd mee. Maar goed, dan komen we bij een dame die vaak op cruises zit. Iris Kroes, leuk dat ze erbij bent. Ja, leuk om het te wezen. Spelen ze wel eens wat voor de kast toen net? Op de cruise? Nee. Nou, maar waarom net? Nou, dat zou we eigenlijk best wel kennen, ja. Internationaal publiek en dan de Nije Dij even of zo. Ja, New Day. Nou, waar weet. Ja, een goed idee. De kast. Ik vreet je iedereen. Wat shit dat voor die? Nou, eigenlijk hetzelfde als wat Johannes zei. Want wij ben ik lieke oud. Voor mij is Simon 2000. Ik wil echt een heel grut. Het echt impact gewoon op hoe ik naar de kast zocht, zeg maar. En ik heb twee keer mij ze toert. En wat echt wel even samen willen is dat het echt super relaxed man binnen om mij te werken. Want de spelers, ik speel hier ook mijn muzikanten samen, maar er zijn echt weinig mensen die zo relaxed binnen en zo fijn in hun vak en zo
chill in het leven staan om het zo even te zitten als de man van de kast. Maar compliment, man. Ja, Ja, dat vind ik echt. Ja. Nee, maar ik vind het echt wel even heel belangrijk om te zitten, want dat is gewoon echt zijn. Dan ben ik gewoon echt super fijne man en zijn meisjes saffelen mooie muziek. En ja, tuurlijk moet we hierbij wezen. En tuurlijk moet we een eerbetoon aan de kast ja. Ja, het beste Friese exportproduct in onze Friese muziek. Dus. I totally agree. Ja, absoluut. Tak meer, of tak een weekend natuurlijk Amsterdam, Gelderdoom, de Gruttezaal, heel Nederland plat spelen. België natuurlijk net te vieren. Kijk, logisch. Volkomen logisch en helemaal te gek. Ja. Straks zit nog solo wat maar nou maar Johannes, wij hebben een beetje een duet achter. Wat ik ben, hè? Ik wil vroeger altijd Maaike Schuurmans wezen. Oh ja? Leuk toch? Zegt ze. En dan maak ik dat bij Johannes waar. Ik heb ik ook een keer bij de kast zong, dus superleuk. Hij krijgt er wel een kleur van. Johannes Riepa! Live door de wind! Koers toen het schen, koers toen het om mijn eigen schen, dat ik geen vuur meer in mij hield. Waar weer de stem die je mij zei, dat ik mijn droom vergeten wie. En de dagen gaan voorbij en ik leef maar de dag, want ik hoefde net te weten van de morgen. Zat dicht bij mij, mijn hele leven wie ik bij jij, doch wie mijn denken vier van mij. Ik ga alles doen, ik ga me on het lot verboen, wij kennen Elsie's eigen wijn. Maar bij alles wat ik dier, wat ik in mijn handen hier, verrode blinkend goud in engelzang. De dromen die ik droomde, winnen mij de tijd vervlaait. Laat mij vrij om nou te vliegen, laat mij vliegen in het rein. Ik eet bij de feesten en ik vloog zo ver ik kan, want ik kan nou eindelijk wezen wat ik ben. Maar de jaren werken bij en de tijd die nam is mij. En wij hoefden net te wachten op een morgen. Dromen die ik droomde, binnen mij de tijd vervlaait. Laat mij vrij om nou te vliegen, laat mij vliegen in het rein. Ik eet bij de feesten en ik vloog zo ver ik kan, want ik kan nou eindelijk wezen wat ik ben. Want ik kan nou eindelijk wezen wat ik ben.
Piekenvel. En net een beetje ek. Hier is we straks weer. Johannes Bloem even hingen. We hadden gebak en droeg was. Maar tieren dank dat ze hier is. Altijd goed. Voor de volgende keer. En we gaan op naar het Nijs.
Omroep Friesland. Noorderwien live. Bij Willem de Vries. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje van Joert. Een bijzonder feest. 30 jaar kast vieren we hier in Noorderwien. We zijn nog even aan het soundchecken. Jonge talent krijgen Joert de kans om mijn kastnummers te doen. En we hebben ook een aantal mensen die hier vaak bij het programma zitten. Straks in de introductie nog Volkert Wesseling. Dan krijg ik nog een speciaal cadeau. Speciaal voor de man van de kast. En Regine maakt het altijd dus vlog. En die mailde mij vanmorgen. Ik ga nog wel een mooi gedicht over de kast. Ja, nou ja, het is wel leuk, want ik had Justion Makke. Ik ga ook even de kasten voorhoorn op YouTube. En daar voelen mij een aantal mooie noemers op. De meest bekende, denk ik. En ja, ik ga ze eindelijk op een andere manier in elkaar zetten. Dus het is een gedicht maar in mijn eigen noemers. Daar komt hij, 30 hier de kast. Een speciaal gedicht. Geef mij een teken van leven. Vertel me hoe de sterren staan, nu 30 jaren later in jullie muzikaal bestaan. Else Greens voorbij, Siep, Sietse, Kees, Peter en Nico. Vertel het dus, vertel het mij. Want de contouren in het laan vervagen in de mist. Maar in het hart van mijn gevoel ben ik je nooit vergeten. Dat wil ik laten weten. Vanaf het allereerste uur, 1985, als ik mij niet heb vergist. Op de dansvloer met Siep, wilde krullen en een strakke broek. Dansend en springend met zijn allereerste publiek. Maar ja, toen kwam de naaierdij en waren de goede oude tijden ineens voorbij. Later nog kregen we woorden zonder woorden en lazen elkaars ergernissen, die er gelukkig voor zorgden dat ik in de liefde me niet steeds opnieuw hoefde te vergissen. Ja, ik moet het even kwijt. De kast hielp mij door mijn puberteit. Ach, de liefde komt niet op bestelling. Die mooie zin herhaalde ik vaak. Maar als die nu komt, de liefde, dan deze keer is het raak. En als ik in de wolken ben en de liefde echt herken, dan zingt mijn liefd: er is een engel uit de hemel weggevlogen. En ze heeft haar glazen vleugels afgelicht. Toen ze alles had gedaan om weg te mogen, kwam ze met een zachte landing in mijn warme bed terecht. Maar dan toch, weer later, ja, misschien toch iets te veel gezegd. Want als de morgen komt, gaat ze hier vandaan en moet ik haar wel laten gaan. Hier mijn liefde met de liedjes van de kast. Herkenbaar en voor velen steeds opnieuw verrast. Maar waarom zijn aardse zaken zo meedogenloos? Zijn de mooiste dingen teer en broos? Ik blijf erin geloven dat er ooit op een dag een nieuwe tijd begint. Je hebt de hemel verdiend. Ik blijf erin geloven, want de liefde overwint. Dankjewel, Regina. Mooi. Ja, ik voel mezelf ook wel mooi voor, maar het wie knippen en plakken en mijn eigen gevoel erin. In het hart van mijn gevoel. Ik ben hem net vergeten. Goed zo. En dat op echt nog Sinterklaas Jonne, dat is het kneunen. Ja, het is een cadeautje van de goede Sint. Kijk bij deze. Dankjewel, dames en heren. Regina. De Kastelaanse spelen, maar eerst een jong talent. Want dan denk je, nee, oké, een aantal mensen nodig je natuurlijk uit. Ga je er graag bij. En ik vind het wel leuk om nog wat orenwegen te zien. Straks onder andere met de band The Crooked. Die zal even wat een heftiger vorm van de kast die litten. En ik kwam uit bij een jong talent. Die ik ooit zelf scout hou, om het zo maar zo te drukken, op de stritten van Grange. Trogheid, de Delset, op eigen verzoek neem ik hoor. Ja, zeker. Ja, op eigen verzoek. En sindsdien spelen ze in ieder geval een product van Bob Dylan. En daar ben ik wel mee oren. Vesk is nog wel bezig. Ja, Ipersaal, leuk dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. En voor mij bezwaarde die een hartverzakking met de vraag: was ik wat budgetten op 6 december hier bij de kast? Ja, dus ik... Toch wel komt er nomen, joh. Ja, ik zie het wel interessant van wat moet ik dan doen. Want een cover, dus dat wie dan het eerste wat ik dan op dacht. En ik dacht van, ik wie een ziekje en ik ga nou een nummer voelen en dan ga ik een beetje op mijn eigen draaien en janken. Dus dat is wel mooi. Dat wie ik de bedoeling. Ja, dat ben ik blij mee. Ik vind het heel mooi, dat is best. Jong talent voor jou is graag de kans in dit programma. Hoe heet het? De Maniak.
sing rolling words, pointed lines, and the answers are still blowing in the wind. Feeling capturing all the roar, it stays the same, but it's unlike before. I'm singing you this song, but oh, I can't sing enough. So long, but like a rolling stone. So long, but no direction home. Your songs are paved in mankind's ground, covered many times the world around. You played what you felt, you shook the crowd like a brave ship which steers its own route. So long, but like a rolling stone. So long, but no direction home. How does it feel? I mean, how does it feel? Like a rolling stone. No direction home. I mean, how does it feel? I mean, how does it feel, baby? And no direction home, like a rolling stone. Dankjewel. Ipe Zaal. Onthoor die naam, dames en heren, wat een geweldig talent. Dankjewel, fantastisch man. Ja, bedankt. Doodeng ding, of nee? Sorry? Doodeng of valt het wat... Ja, een beetje. Ja, ik vond het echt magistraal. Dankjewel man. Dankjewel. We zullen aan het eind van het hier, hoe 2-3 weken weer, maar dan spelen we weer noemers... Ja, ik street pro spelers. Ja, ik weet nog net precies wat ik speel in game. Dat wil ik nog net weten, dat zullen we dan wel... Ja. Doe lekker omheen. Dankjewel, Ipe Zaal, dankjewel! Ik zag een big smile. Ja, machtig. Bob Dylan is een van mijn helden. Dus dat, en Like a Rolling Stone, een van de beste nummers ooit maken. En dat verweven wordt met de Maniac. En helemaal te gek. Ja, wat is die Imperium verlien ik net verzinnen? Nee. Ik voel me vereerd. De cast goes Bob Dylan. Jongen. Mooi nou. Genieten jongens, van beetje. Het is helemaal heel grappig dit. Want toen ik die tekst maakte van de Maniac, toen dacht ik inderdaad om een muzikant als Bob Dylan. Serieus? Serieus. Want hij wordt het echt hoor. Iemand die dus zijn leven lang voor de muziek giet. En nou verbindt hij die beide nummers, dus dat vind ik heel mooi. Ja, want ik weet echt, want we hier in contact via de app en hij is echt ontziek geweest van, want ik ga nog wat voorspellen en zei, nee, dat lijkt me net en die wil die net. Dus het werkt een heel proces om dat in je een goede noemer te vinden. En dan komen we dus echt nog bij het verhaal uit, dus dat als inspiratie. Klopt. En inmiddels ben wij natuurlijk Xavier, dit is een nummer van, nou, ik denk 24 jaar of zo. Inmiddels is Peter eigenlijk nou uw Maniac geworden. Ja, ze staan er gewoon. En jullie als oude rot nog steeds aan de rock'n'roll is, ja. Ja, mooi man. Welk nummer game dwaan, man? Nou ja, wij gaan gewoon trouw, dus de tijd tikt door. De kast, dames en heren, live in Noorderwien.
boodschap in het lied. Voel de waarde van een lach in de onschuld van een kind, in de kleur van elke dag. De tijd tikt door, nog stop in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? Vind het antwoord op de vraag in de nerven van een boom, in de bloesem van vandaag. Zoek niet verder dan je kan, laat je drijven op de stroom, voorbij de rotsen zonder plan. De tijd tikt door, nog stop in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, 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 de tijd tikt door. Kijk naar het vijfendriet, luister naar de wind, de boodschap in het lied. De tijd tikt door, los stop in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, waar wacht je op? De tijd tikt door, los stop in het niets. Dus waar wacht je op? De tijd tikt door, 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 waar wacht je op? De tijd tikt door. De kast. Aan zijn spelers. Nou, noem ik even naar die rock'n'roll man. Beetje de Eminence Gries van de band, Peter, of net? Wat zei je? Is een beetje de Eminence Gries van de band, of net? Nou, nee. Vertel ons het verhaal hoe dat begon in de jaren 80. Nou ja, wie wordt Siep, Kees, Dick. Wij werden vragen voor een jongen in Potmali ook weer dat we de spelen wonen. En toen een jongen vragen me toen, nou ik hoor Siep en Dickie, toen in die tijd. Ja, ik zei, wat wel een drummer en een zanger dan. Nou ja, toen had ik de jongens vragen. En we vonden het zo leuk eigenlijk dat Jonsje, dat we gewoon spontane jongen, dat we gewoon zeiden, nou ik wil voor de aardigheid wat spelen. En dat was eigenlijk het begin, voor mij de meesten. En dan Wish to Escape. En dan op een gegeven moment toch de oerstap naar de kast, hè? Ja, we gaan eerst de top 100 werk naar spelen. Want ik heb een huishouding met een band toen in die tijd. En daar moest wel geld op tafel komen. Dat is zo simpel is. En we zijn op een gegeven moment dan gaan we koffie spelen. In de jaren 90. Dus, en dat slag is echt goed. Dus we weer een weekelijks 12 treken voort. En toen hebben we op een gegeven moment zijn van dat we eigenlijk naar je wist op scheep. Sorry, hè. Ik even. Kijk, dat Kees zei, we moeten het maar onvullen, want ik ben weer verder. Maar en toen op een gegeven moment ben we de kast begonnen in die tijd al. Dan hebben we Nederlandstalige. Wie dat een dreig besluit. Want mij pakt ik een onzekere oorslag wel, liep het mij, of niet? Ja, en dat is juist het mooie van. Maar je kan van tevoren nooit zeggen van nou, dit gaan we doen of dat gaan we doen. En dat zei correct ik al van, als ze mij nog vragen van, we beginnen een band en wie was succes met die band. Nou, dan bedenk ik met z'n keer, dat bedoel ik mij, van zo makkelijk is het net. Wat geluk had.
Nou, en goede nummers krijgen. Nou ja, als je zet een paar mensen in een band. Het is wel zo, ik moest in het begin, toen ik met deze jongens begon, ging ook met terug. Dat gevoel wie voelt goed. De kerst op gewoon. Dus. Ja, dat is een basis, daar kun je echt op terug in. Goed. Dan kan je stoppen. Welk nummer gaan we doen? We gaan alles van mij doen. Dames en heren. De kast! Nu ben ik bij je, nu ben ik hier. Ik heb je gemist. Ik dacht dat ik niets meer zou voelen voor jou. Maar ik heb me vergist. Ik kan je vertellen wat ik heb gezien. Waar ik ben geweest. Niet dat het een spannend verhaal is misschien. Maar ik wil dat je het weet. Omdat jij was toen ik leeg was gespeeld. Zomaar eens vrij. Omdat je voortdurend het hart van me steelt. Geef ik alles van mij. Alles van mij. Ik geef alles van mij. Alles van mij. We waren de helden, ja, we staalden de show. En alles zat mee. We spelen geen sterren van de hemel misschien. Maar het voelde oké. Ik dronk en ik feestte. Ik voelde me thuis. Ik deed wat ik wou. Maar toch was er steeds dat gevoel onderhuis. Dat gevoel kwam van jou. Omdat je er bent als ik leeg ben gespeeld. Of zomaar eens vrij. Omdat je ook nu weer het hart van me steelt. Geef ik alles van mij. Alles van mij. Ik geef alles van mij. Alles van Nu ben ik bij je, nu ben ik hier. Ik heb je gemist. Ik dacht dat ik niets meer zou voelen voor jou. Maar ik heb me vergist. Ik kan je vertellen wat ik heb gezien. Wat ik heb gedaan. Maar maak jij de avond maar spannend, mijn lief. Dan laat ik me gaan. Alles van mij. Ik geef alles van mij. Alles van mij. Alles van mij. Ik geef alles van mij. Alles van mij.
De kast, dames en heren, vanmiddag hier live hier in verband met hun 30-jarig bestaan. Straks spelen ze nog volle meer. We krijgen nog volle meer gastoptredens. Dus jongens, we zitten aan op tafel. Dus we krijgen nog een bijzonder moment voor je. Maar meer verklap ik er alvast net hoe. Joert, ik even het serieuze, maar het vrolijke. Want er komt een benefietconcert om al die fleurige artiesten. Zit ik er maar even bij, maar de oorlending is wat minder. Ik kreeg een mail van Peter en Roelie Visser. Want Roelie vertelt het verhaal zelf maar even. Ja, die man en Jim eigenlijk als hele gezin kregen hele zwieren berichten, hè? Ja, dat klopt. We kregen het bericht dat Peter ALS hier, of had. En dat hebben we dit jaar te jaren gekregen op 29 april. En dat sleegt natuurlijk in als een bom, hè? Ja, dat is de spreekwoordelijke hombelknuppel dan. Hè? Ja, dat klopt. Ja, inderdaad. Ja. Dus ja, dat had voor het hele gezin hele gevolgen. Ja. Alles moet verbouwd worden, et cetera? Ja, we hadden een unit nu ook in het huis gekregen. Wie de gemeente vrij vlot mee. Daar bij de parkeerkaart wie ik vlot regelen. Maar ja, de denkjes eromheen en wat dan al nog extra, maar dat brengt al je problemen en daar mag je best voor vechten. Je meent zo'n huis, hè? Ja, dat klopt. Ja. We praten straks met Peter en er komt een soort benefiet om, want je hebt patiënten nodig. Ja, dat klopt. We zijn bezig om een balansrolstoel te realiseren. De balansrolstoel die kost 21.000, dus een hele prutte geld. En ja, dat hebben we net zomaar in de achterboezen te zitten. Ja. Dus vandaar, we hebben hulp nodig. Ja. En die komt er in ieder geval de persoon van een aantal artiesten. Die hebben een benefiet, Janne de Man. Ze is al vaste datum mee, we beginnen er straks wijdwijdiger nog over praten. Maar... 8 december. En waar? In Willeminoord. Kijk, en mij een heel soort artiesten. Nee, neem je de pin aan, alvast? Hermine Noordstra, Bram Mozes, Emiel van Hoenekop, Trines. Ja, diversen. Ja. De ziekte is vreselijk, want wij hebben heel lang een aantal ALS-patiënten in Friesland volg ik via het programma. Ronald de Haan, hij leeft helaas niet meer. 2015 verstaan. Zijn heid is hier op bouken. En met zijn allen geven ik nog omdenken aan onder het benefiet en hoe die vreselijke rotziekte. Nou, dat is zo mooi waar dat dat kan. Ja. Bloe lekker heen. Straks ik verder mij de kast en al die special guests. Maar eerst het nice. Vrienden hier, wie dit de nummer 90. En dit de nummer 8.
Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede van Noorderwien Live. Op deze dag dat we in ieder geval het feest vieren van de kast 30 hier live. Ik ren even naar Wiebe, want die zit mij zien bandclip. Wiebe, als je wil en mij nog even een soundcheck doen live, dan doe ik nog even een rondje tafel. Ja, prima. Mooi om er binnen. Ja, dit is Noorderwien. En hier zit hier een enorme bartafel. Ja, ziet ze. Ja, dus dan sta je achter de bar, dan zit je op de stamtafel. Ja, nou, en straks komen we weer om naar de bar. Ja, oké, ik vind het goed, joh. Hey, Takmiek Amsterdam, dat betekent vergadering, druk, of valt het wat aan? Speel je, net een volle vergadering. Ja, lekker spelen? Lekker spelen, ja. En de setlist al helemaal clear? Ja, we hadden de setlist clear, we spelen 3 nummers, dus het wordt een hele set. Mijn protagonisten natuurlijk. Mijn protagonisten, ja. Dat wordt speciaal. Hoe je dat bijzonder... Ja, Siep Zeitleven, die dochter er direct bij. Dat lijkt mij voor een high-tech woord bijzonder. Ja, dat is wel speciaal. Ja. Vorige week is hij op het jongensgala, dus dat weer prachtig. Dat goed met de carrière. Ja, die heeft goed met de carrière. Ze komt hier nog wel eens, dus ja. Ja, altijd welkom. Ik ren ook even naar Siep. Ja, spelen en vooral genieten dus. Ja, zeker. Enorm genieten. Families genieten, oren weken wordt helemaal genieten. We zijn natuurlijk al 3 maanden mee bezig. Met die setlist, wij stoot het krijgt door hard. Daar hebben we heel erg prutte oorlezen om de goede nummers uit te zoeken. We willen een soort dingen van het verliezen spelen. Dus die jaren 90 van de eerste cd's. We hebben een heel soort van verkocht. Maar ook wat nieuwe dingen. Leuke gasten inderdaad. Een hele vette show wordt het gewoon. Met fantastisch lucht en geloerd. En ja, daar hebben we een heel soort zin in. En het is echt voor een soort van verzoeningsconcert. Want we gaan echt zo'n beetje iedereen uitnodigen. We hebben ooit wel eens mat horen. Ja. Maar er gewoon apart zitten of net? Ja, die komen met speciaal ingangen. En die zetten we even in een isoleercel. Texas had dan iets met een gaas. Hè? Ja, inderdaad. Nee, maar dat is gewoon hartstikke leuk. Omdat het waren. We bestaan nu 3 jaar. Is echt een mijlpaal voor een band. En dat gaan we groot vieren. En daar hebben we een heel soort zin in. Maar nee, even, ik bedoel gewoon net in detail. Maar de lijn dus wat erfenis. Je denkt, dit is een moment om machinaal naar horen. We heffen het glas en het is clear. Als bij ons al een skopje zei, we hebben wel volle milder worden. Want we gaan natuurlijk wel heel wat meemaken in onze carrière. Ja. En, maar op een gegeven moment dan merk je van, je moet gewoon verder. En als je mijn wrok zit blowen, dan kan je het verder. Dus je moet gewoon wat positief zijn. En dat ben je wel jaren. Dus, maar een van die dingetjes wat bijvoorbeeld weer natuurlijk oplost is, dat wie die parodie die ooit over maken is. Ja. Met Arjen Lubach. En die bieden zichzelf gewoon om mij eens te spelen. Om het voorprogramma te doen. Ja, het met 2 nummers te zijn, dat wordt niks, het voorprogramma. Dus uiteindelijk is er mensen gasten, Janine Abbring, die zomergasten presenteert. En hij een hele hoge carrière kreeg. Maar ze zijn wel ooit begonnen bij u zo'n beetje, met die parodie. Toen hadden ze dus succes gekregen ook in Hilversum. En vandaar dat het op die manier al je roen is. En ja, dat zijn leuke dingen die erbij bij komen. En er komt ook een nieuwe versie van een nieuwe dij uit. Zoals misschien wel lezen als Stuart in de perskamer toch. Carl Fijn, dat is weer een jongen die mij en we kennen. Dat is een YouTuber. Een hele oude generatie. Wij zijn 50ers, dus dat is een beetje zo nu voorbij. We doen wel iets bij met social media, maar net zo'n hele boot. En dat is weer een eigen generatie. En die had ik een hele mooie versie maken. Een hele tendaagse versie. Er komt al je skinny en even ons. Te gek. Hebben we nodig. En en horen week, jongen, dat wordt zo'n vette show, zeg ik. Alles is met treien. We zitten hier 3 uur. We spelen horen week 30 nummers. Alles in treien. We zitten 30 hier. En we zijn met z'n 6. Dus ja. Het mooie kind dan. Eén ding, wordt die toch vreden? Wie is de publiciteitsstunt destijds, mijn slimme schemer, of is het echt zagrijnig vanwege dat noemen? Nee, ik ben net zo zagrijnig. Nee. Ja, maar ze kwamen het wel wat oer in de media. Ja, van zijn principe wordt er zagrijnig van. Ja, nee, ik weet dan wel een beetje overwerkt. Dat klopt wel. Dus ik kon net zo vol aan. Het werd burn-out weer toen nog net, maar dat hiek wel, denk ik toen. Maar op zich weer het hartstikke leuk noemen. Alleen dat ging helemaal toen mis met die rechtszaken. Dat het management die dat. En dat hier nooit matten. En daar terug, want iedereen
hier het net over het management, maar iedereen zegt, hoe is er voor natuurlijk. Nou ja, en zelfs in de herinnering was Sipi leuk. Ja, dat bloed wat hingen. Sipi boos. Ik ben net zo vaak boos. Maar het is nou... ik zong nog een stukje in dat nummerke en het is hartstikke grappig. Ja. Mooi man. We hebben hem net van niks achter de tafel zet en wij maken eigenlijk zes Wiebeg. En de drie heren, al had Florian hem druk voor het sjouwen leuk. Ik wil net een twachtspeld in de bind, maar... Ja, wij krijgen zijn kroket aan. Ja, en hij mij aan de tafel eruit uit het sjouwen. Zeker. Wiebeg, ik ga je hem bellen, mailt, wil je mij doen? Ja, natuurlijk. Nou ja, doe het zelf. En ik was bent natuurlijk genoeg connectie met de kast en ik met bijvoorbeeld mijn Siep. Ik zeg, de studio is all yours. Super, nou ja, we doen dus 2 nummers. Ik was ze beide achter elkaar hebben. Wat komt je met best uit? Ja, vinden wij prima. Nou, ik vind het prima. Maar dan moest wel even, maar dat komt straks wel. Ja? We doen eerst even een nummer voor de kast en daarna komt het spektakel. Ja, maar die heeft een kleine opdracht, man. Dus glasje water erbij. Of jenever, of wat dan ook. We beginnen met Wiebe. We beginnen maar graag. Wiebe, Daan en Florian, live in Noorderwind! Zoals die keer bij mij. En ik weet dat het geen hout snijdt. En je zegt dat het niets wordt. Maar misschien dat het wat afleidt. Ook al duurt het maar zo kort. Wil je teder met me vrij? Wil je zacht worden verwend? Wil je stil met mij verdwijnen? Naar een land dat niemand kent. Ik wil jou niet aan me binden. Jij wilt mij niet aan je zij. Maar wat wij aan elkaar vinden is uniek en laat ons vrij.
Wat een muzikanten. Nou ja, moet ik maak er maar even reclame voor, want Wiebe en Simon maakt er echt wat moois van. Ik maar even naar Florian, dan wist hij altijd op zijn bleren voeten te spelen, maar dan gaat het duurt even wen net oer. Voor de mensen die de radio voor had, je krijgt een prachtige gitaarsolo, Jern. Die komt uit die bas vandaan. Ja. Hoe zwaar is dat? Dat is eigenlijk niet te doen. Ben je bang dat die bassnaren helemaal uittrekt dan? Nou, dat valt wel mee, maar ik ben gewoon niet zo goed in solo spelen. Ik vond hem prima hoor. Wie niks mis mee dan? Ja, knap je hè? Dat is gewoon een effectenpedaal en dan donders er een... Zo klinkt hij zo. Oh. Als de monitor ook aangaat. Ja, nou ik jerm. Okay. En zo klinkt hij zo. Ja, ongelooflijk. Techniek man. Wauw. Wat een fantastische muzikant jongens. Florian, zal nog een nummer doen? Ongelooflijk hè? Prachtig. Ik vind het, die drummer, jongen, die gaat altijd zo lekker tekeer. Ik vind het prachtig ook die man altijd zo. Heerlijk. Dat Matthias muzikant ook goed man, Hubert. Ja, zeker. Ja, dat vind ik mooi. En jonge jongens en goed spelen. Daar geniet ik altijd wel van. Wat zegt u? Hubert Hitz kreeg een hele goeie en zei, het is heel mooi dat andere mensen die noemen spelen. Dan kunnen wij vandaag thuis beloven. Nou, ik moet zeggen, Boudewijn de Groot echt een hele goede eer, 2 weken hier en die zei precies hetzelfde. Hij zei, ik speel, ja, nee, maar ik speel ze zelf niet meer. Ik vind het lekker de oren van mij door. Nou, ik vind het zelf ook nog als ik dit noem. Je hebt hier nog wat te kicken, toch? Dit hebben wij echt honderden hier net spelen, dit noemen we graag. Dus ik ga er echt wel zin in om dat noemen te spelen, inderdaad. Maar hij zit er ook net in, wel Kees? Nee, zit er net in door. Playlist. Nico, je had er vandaag lekker die nummers werden en die nummers werden. Ja, het is fantastisch om die dingen allemaal... Hè, we spelen ook heel veel nummers die we heel lang niet gespeeld hebben. Dus dat is leuk om die oude gevoelens weer eens even naar boven te roepen. Ik er even oefenen natuurlijk. Ja, maar ook weer even aan de bak, ja. Bliksem. Wint er gewoon bij dit 4 voorts hier? Nou, in principe zit het meestal nog wel in die geheugen. Dus als dat 1 keer weer draait en dan speelt het met, dan denk je, oh ja, dat zit meestal nog wel in het kopje. Dus ik ben er niet zo bang voor. Dat komt wel goed. Wiebe? Maar die komen met de microfoon, want ja, je mag nog even wat. Ja? Ja, wel even hinnen. Kom maar even, Lis Daan het zwieren werk weer aan. Ja, nee. Je had dat goed verdeeld bij hem in de band. Heren. Ja, dit is dus... Het zou tegen de bananensplit is dit. Surprise show? Nou, je hebt geen de kast weer in, maar... help je mij? Ja. Smeren ons jou, dames en heren. Als je hem de radio voor haar, er wordt een cadeau op het tafels hebben, die maakt er weer al. Ja, met wat even uit. Ja, lees maar even uit. Oké, nou dit is dus de prijs. De trofee. De prijs der prijzen. De prijs der prijzen. Je hebt hier nooit wat het is. Een kast. Je moet je niet kast. Nee, help. Even, wij spelen direct het nummer zonder reden. Dit wordt een quiz, joh. Ja, sure. Iedereen krijgt even... Zit ze vandaag een formulier? Allemachtig. Ja, mijn pen erbij. Ja, jij moet ook aan de bak. Ik heb geen bril bij me. Oh. Ja, streep maar wat aan. Hoeveel bril dragen ze hem nou intussen bij hem? Alle jaren, hè? Alle jaren? Ja, ik heb een lensbriltje werk. Nico, is die eigen nog of has ze lenzen? Nee, ik kan dit nog wel lezen. Deze lenzen ben ik groot genoeg. Het had lezen in de letten. Dit is dus volle liedjes, hè? Dat hele oren. Peter, nou Wiebe, zeg maar, wat maakt die man? Ja, nou, ik zeg het, ja. Nou, wat we dus doen, wij spelen direct het nummer zonder reden. Maar daarin zit soms een citaatje uit een oornummer. En dan is van je even je met dus goed luisteren naar en de zang, de vleugel, de drums, van lekker ben ik van alles. En in de baspartijen, daar zitten al je oren kastnummers. En je moet even turven, want sommige nummers komen dus ik vaker voor. En wie dan het eerst in de buurt zit van wie zeg maar de meeste nummers goed rieden heeft, die wint. De trofee. Met inhoud. En we kennen al Ian Vest, Jan. Het nummer zonder reden komt er ook in voor. Daar is ook in Vest Ian Turfke achter. Maar nou ja, dat is... Ik snap, ik heb de regie over Omroep Friesland, maar ik zal even... wij gaan dit dus spelen. Dan wil ik nog één ding... Oh ja, het zijn er minimaal 20. Ja, minstens. Maar ook breekjes en dat soort dingen. Akkoorden moeten we dan... Alles. Alles, oké. Ja, goed. Hij met zelf echt wel op papier? Ja, ik heb het hier de laptop er bij. Oké, hartstikke mooi. We kunnen... Nee, net spieken. Sinds ik dacht het niet. Maar tu zeg maar, man. Ja. Mensen maar even zeggen. Dames en heren. geleerd dat er iemand vals speelt, maar... De studio... Florian, je hebt nog les gehad van Sietse, toch? Les gehad van Sietse. Dus Florian, is jouw bas gestemd? Want je mag niet vals spelen. Even kijken. Ja.
Oké, ben je er klaar voor? Ja, alright. Oh, sorry, dat is enorme concentratie. nee, dat is die. Oh, Dolf, hij overstuurt hier bijna, maar... ja. Zingt rond, bedoelt hij. Ja. Oké. Ik ben even, hoe gaat het zonder reden ook weer? Oh ja. Jij kon spreken met je ogen, je leefde mee en je volgde wat we deden. Je had nog zoveel nieuwe plannen, je zei tegen mij dat het beste nog moest komen, maar het is voorbij. Het is onverklaarbaar en onbegrijpelijk voor mij. Opeens ben jij verdwenen zonder reden. Ik zag de wilskracht in je ogen. En je leek niet stuk te krijgen. In je stem klonk de warmte. Je toonde mij je passies en je charme. Maar het is voorbij. Het is onverklaarbaar en onbegrijpelijk voor mij. Opeens ben jij verdwenen zonder reden. Want hoe vaak heeft het noodlot toegeslagen? De mens de fout ingaat. Want er niks meer bij te sturen, staat zijn soldaat paraat. Want hoe vaak heeft het noodlot toegeslagen? Voor de mens de fout ingaat. En valt er niks meer bij te sturen. Er staat er geen soldaat paraat. Maar het is voorbij. Het is onverklaarbaar en onbegrijpelijk voor mij. Opeens ben jij verdwenen zonder reden. Zonder reden, zonder reden. Zonder reden, zonder reden. Wauw. Ja, een hele mooie soort kroegtafel hier te staan. Een siepergit al staan, geweldig. Een hele band zit om de tafel heen met papieren, er wordt skreun. Allereerst even jongens, ontzettend bedankt voor je muzikale bijdrage. Echt geweldig, piekenvel. Ja, dit is fantastisch toch? Echt geniaal dit. Het is echt ongelooflijk wat je al hier ziet. Het is oren en ogen tekort. Echt fantastisch. Je mij de administratie nog even doen, want
Wiebe, ja, nee, Daan, kom er even bij. Wat zeg je? Hij moet de roffel straks doen. Oh, hij moet de roffel straks doen. Oké, ik vind het best. Goed. Ik ga hier de antwoorden. We gaan eens even bij ons. Nee, neem die hem eerst maar even op. Sietse, welke heeft ook? Ik wie zag biologie terug een fantastisch spel, dus ik zie het ademloos luisteren. En zo nou, dan kwamen wat bekend voorbij. Ik heb de ideale vrouw gehad. Ik heb een teken van leven gehad. Hart van mijn gevoel. Ik ga die leef. Zonder reden. Nou, wel 6 keer, dus... Ben je er al wel klaar mee? Nee, maar dan heb ik wat meer punten. Dan heb ik wat meer woorden zonder woorden. Ja, heel goed. Raak. Oh, dat weet ik niet. Niets te verliezen. Nee, zie je er net. Oh, ik dacht dat laatste, dat vond ik heel ja. En een naaidag heb ik naar je. Ja, solo. Ja, meer heb ik net. Kees? Ik heb er minder dan Sietse. Siep. Ik heb de hemel nog. Ja, die zit er wel absoluut zit die erin. Die zit er absoluut in. Die zit er absoluut in. Nee, begin, spin het maar eens. Begin. Ik zal die ons jaren waar die erin zit. Neem ek in de tekst. Mohammed, ja, Mohammed. Jij kon spreken met je ogen, je leefde mee. Je volgde wat we deden. Ga door. Je had toch zoveel nieuwe plannen. Hij zit er absoluut in. Je zei tegen mij dat het beste nog moest. Maar het is voorbij. Ik kom er in één keer achter dat sommige noemers heel erg op de liedje. Wij ook. Ja. Nico! Ik had Noorderzon. Hey, ik ben nog net klaar. Oh! Ik ben krijg begonnen. Ideale vrouw. Ja. De maniak. Nee. Ja, zit er absoluut ook in. Hebben we straks ook nog wel even hoor. Hart van mijn gevoel. Ja. Hetere vuren. Ja. Ik ga die leef 3 keer. Nee, 1 keer. Nou ja. Nijendij. Ja. Open en bloot. Ja, heel goed. Nijendij zit er 2 keer in. Raak zit er 2 keer in. Satelliet zit erin. Goed zo. Wat ik ben zit erin. Woorden zonder woorden zit erin. Ja. Nou, en zonder reden 18 keer. Super. Wauw. Nou, geef Siep dat kastje maar met, want... Hubert, hoe vier best hoe kan? Nou, ik hield ook geen ruimte voor dat kastje, maar ik ken ook een heel soort liedjes king net, dus ik heb er maar een stuk of 6 hekker. Zoiets, zo'n, ja. Peter? Nou, Melissa ziet er wat over zitten. We zien zonder reden, woorden zonder woorden, raak. Overal was vrede, Jerk. Ik jerde nachtvlinder. Op een fiets, jij steekt, want dat heeft een pijltje bij zetten. We zien mal maar daar hier kijk, maar ik kan ook denken naar je dij. Ja, en dan we zien de helft voorbij. Ziet hij direct in? Wij hier erin een nijdij, 4 keer, Malmadij, Eltsegreens voorbij, hart van mijn gevoel, mooi zin dat zin de skine. Het masker zit erin, het intro van het masker, Imintenzen. Carrileer, het vuur van de liefde zit in de gitaarsolo zit erin. Satelliet, risico, waar ik ben, woorden zonder woorden, 3 keer onder andere. Zonder reden, de ideale vrouw, raak, teken van leven, gouden bergen, open en bloot, heter vuren en de drumgroove van. Dat weet ik toch niet? Zon bij nacht, heel goed. En op een fiets zit erin. Wauw, Wiebe, dankjewel. En ik mij is het de kost get naar Siep van de ploeg. Zeker maar uitpakken. En wij gaan naar het Nijs.
En we gaan lekker terug naar het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar even leidje, want je ging super kijkt een box piepen. Iris Koes leeft nog. Oh, ik leef nog. Ik zie je helemaal wow. Ja, ik zit je heel onschuldig, maar de haar heeft echt heel weinig gluten bij je. En die niet We gaan die ook naar de schuld gaan. daar ben. Wij komen straks bij die Nijtrij en spelen Iris Koes hier. Ik zal eerst eens even zien in deze enorme chaos dat ik nog bij de treien heren kom in die hier staan. Ik vind het ontzettend mooi dat ze er binnen. Marcel Smit, Gurbe Douwstra en Pieter Wilkes. Gurbe, hoe is het? Ja, best joh. Ja, wist. Ja. Ik moet in kroketten gaan, maar dat maakt nog maar net, hè? Nee. Ik maar dadelijk fleutje. Ja. En dat kost me sowieso een brood de moeite. Dus mijn kroket in de snuffert wordt het helemaal niks. Doe eerst, ik al heel lang mee. De kast. Wat zei het dan? Ja, joh, god, ja, dat al heel lang, ja. Wat verdikken. Ik heb ook bij de eerste CD-presentatie geweest in de Westeree, nog net dan. Ja. Wist dat journalist, hè? Ja, dat ben ik als journalist, ja. Wat gevoel is erbij? Ja, ik vond het hartstikke leuk. Een leuke band met een mooie poppy Nederlandstalige muziek. Dat weer echt prachtig. En dat uit Friesland wij, dat koe ik allemaal net. Dus ja. Want ik hier ze vol wel eens een keer nog net jongen, want ik weer net zo'n discotheekganger. Maar wat van zie je dat ze als in discotheken spelen als Gold Rush ook geloven? Ja. En doe Engelse naam, hè? Engelse naam, ja. Ja, maar nee, en toen kwam die CD uit. Alles uit de kast, die dat leuk. Ja. En dus je hebt prachtige noemers op. Satelliet en morgen wordt het beter. Ik heb er een soort van draaid in de tijd op de radio. Ja, met documenten in de Friese muziekhistorie natuurlijk. Ja, beslist. Zonder enige twijfel. En er zitten klassiekers bij vanzelfs. Nou ja, die hebben hun wel bewezen. Nijendij en dat soort dingen. Met fantastisch werk, ja. Marcel Smit, de kast, voor die? Nou ja, ik wie 12 hè, toen ze begonnen. Ga ik het even uitdragen, want ik ben nu 42, ze bestaan 30 jaar. Best wel jong, man. Ja. Dus nou ja, en Siep komt natuurlijk uit de Westereenwij. Ja. Dus het weer toen weer dat daar eigenlijk wel een denkje. Dat er in één keer een band, toch wel wat groter weer dan... Oh ja, een happening natuurlijk. Ja, en wat groter weer dan Friesland, zeg maar. En nee, dat weer fantastisch mooi. Ja. Leuk man, ik neem Pieter. Pieter, de kast. Ja. Wanneer had je ze wat oppikt? Nou ja... Het kost ook kort zien natuurlijk. Je komt op plakken te spelen, dat zou ik spelen. En dat is al een heel schofteling. Ja. En nou ja, de echte gearworking wie in 2000, Summertime. Ja, dat was zo fantastisch. Ja, dat schept hem aan. Hè. Maar sowieso voor de Friese muziek denk ik wel een eikpunt, hè? Dat hier 2000. Oh, dat weet ik niet, jongen. Dat hoor ik me net zo maar de waanden. Nee, maar daarvoor winnen we altijd al de waanden. Ja. En na 2000 hebben we natuurlijk ook een soort dingen te jaren en nog. Dus ja. Muzikale familie. Geen vregen natuurlijk om de kastnummer te spelen. Welke doe je als eerste? Nou, dit is een nummer dat zou samen in ons repertoire passen als Frisicanen. Ja. Hoe heet het? Hoe heet het? Gurbe. Passai, zo goed past in zijn repertoire. Dat we de titels net meer weten. Nee, Moorsel de Sinneskin heet. Oh, ja. Ik ben ervoor. Dames en heren, live in Ordemin! 1, 2, 3, 4. De lichten in de spiegel verdwijnen achter mij. Er staat een kleurje red, ik rijd daarom voorbij. Alleen nog in de pool, tussen joet en mond, trok de smouten van de nacht, waar het lood is verstoord. Moorsel de zinnen schienen van mij en begin ik opnieuw. Verdwijnt de pine in mij en begin ik opnieuw.
voel net wat ik zocht. Ik wie dagen in de vreemde, nog niet wie ik zou viel. In een stad zonder liefde, dat ik jou veel beweer. Moest de sterren schijnen voor mij en begin ik opnieuw verdwijnt de pine in mij en begin ik opnieuw. Zo vaak heb je ze daar al in, wie het juiste in mijn haar, wie het garden om mij heen, wie ik word juiste laat. Moest de sterren schijnen voor mij en begin ik opnieuw verdwijnt de pine in mij en begin ik opnieuw. Zil de sterren schijnen voor mij en begin ik opnieuw verdwijnt de pine in mij en begin ik opnieuw. Kist het kroketje nou hager, maar nee. Als ze nog een noemen. Ik zou sowieso net hebben. Nee, hè? Oh. Oh, met haar wat traint, toch? Siep, zes te genieten, hè? Ja, dit ben het drie icoon van de Friese muziek die van u zijn noemen dogen. Piekenveld. En ja, en het is mooi om te zien hoe ze hun best doen. Want het is wel even zweten pret akkoorden, dat soort dingen. Maar dat ging heel best. Mooi verdeeld met z'n drieën. Ik zei 12 points. Ah, mooi, dames en heren. Ja, prachtig, no? Ben je dan mij niet van je west met die noemers? Ja, dan werd mij het repeteren was. Niet veel net. Wij hebben net de verkeersnummers ze oors uit te vieren als dat ze, ja, vanzelfs. Zo, we wonen eigenlijk nog een keer een goede drummer, ziekje, een toetsenist en een echt hele goede gitarist die volle bij de gitaar speelt te Zeus. En dan beginnen wij een Kast tribute band. Dat is nice, jongens. Dan nemen we eens Gold Rush. Gold Rush. Wat zei je? Dan hebben we nog mooi om en om als mij als Siep. Hoe ben ik net elke keer voor? En toen komt qua hier wat teksten bij, toch? Ja, nou, het bij de crosspiel en de race mee. Welk nummer game doen jongens? Teken van leven. Mooi. Gurbe, Marcel en Pieter, live in Ordewin. Ik weet het wordt van mij verwacht. Een nacht, ik voel het, het heeft me in zijn macht. Er is onrust in mijn hart en onrust in mijn bloed. Twijfel voelt dat bloed dat door mijn aderen vloeit. Geef mij een teken van leven, laat me horen hoe het met je gaat. Laat me weten waar je staat en waar je over praat. Vertel me hoe de sterren staan. Zacht, maar zedig lig ik hier vannacht. Ik wacht onbevredigd, ze heeft me in haar macht. De onrust maakt me bang, de onrust wordt te veel. Het wachten duurt te lang, ik denk, ik voel, ik zweef. Geef mij een teken van leven, laat me horen hoe het met je gaat. Laat me weten waar je staat en waar je over praat. Vertel me hoe je sterren staan. Want ik hou in
En één blik op het avondlicht. Niets geeft mij het teken. Niets geeft mij de kracht. Niets geeft mij de teun dat ik al lang verwacht. Geef mij een teken van leven. Laat me horen hoe het met je gaat. Laat me weten waar je staat en waar je over praat. Vertel me hoe de sterren staan. Geef mij een teken van leven. Laat me horen hoe het met je gaat. Laat me weten waar je staat en waar je over praat. Vertel me hoe je sterren staan. Geef mij een teken van leven. Laat me horen hoe het met je gaat. Laat me weten waar je staat en waar je over praat. Vertel me hoe je sterren staan. Geniaal, hè? Geniaal, hè? En vooral dat basloopje, Peter, dat is geniaal. Ja, deed hij het goed? Ja, dat deed hij hartstikke goed. Ja, mooi. Hartstikke mooi, man. Goed, Pieter, ongelooflijk bedankt. Nou, heel graag. Ja, dat is met de kistje noemen wel, maar hij heeft er nog nooit spelen. Nee. Nou ja, dat laatste nummer heb ik wel eens Machip spelen. Ja. Maar ja, dus dan krijgt hij noemen zonder de eer en mooi de akkoord en denk van oeh. Maar aan de bak. Ja, maar hartstikke mooi om te doen. Ja. Dank je wel, man. Steven, het werkt, tweede per kap, denk ik. Godverdikke, jongen, ja, dat is net een leeuw, man. Ja. Wat had die Siepert hoorn, hè? Ja, net een leeuw. Ja, nee, leuk. Dat is leuk om te doen, ja. Mooi om de bieten wijzen, ik. Fantastisch dat je hem de bijwijze woon, Marcel, dank je wel. Nou ja, graag hier. Die is ik net toch, de kast. Nee, toen ik met de gitaar begon, ik was vrij laat. Ja. En toen we dit wel, ik wil van die nummers die staan wel wat mij begon te pingelen. Ja, ja. Dus dat weer een soort van flashback ook eventjes. Jaren later. Ja, precies, mooi. Dank je wel, man. Dames en heren, Pieter, Gerbe en Marcel, dank je wel. Ja! Als ze terug mij de kast zit er al wel klaar voor. Maar mijn steun en toeverlaat, Volkert Wesseling, grut talent. Vaak met Herman van Veen op paard. En mijn oren theaterstukken ga ik vregen om je een soort van hele kalm verhaal. Ja, dus is het maar een mooi verhaal even hoe de kast. Ja, het beestje met aan namen, hè. Ja. Maar ik heb er wat van maken. Ik wil jaren. Maar ik die microfoon vast horen, dus hetzelfde. Ja, ik pak hem zelf wel beter. Zo. Denk je onder een Fries kinder, dan zie je Greet Wiersma. Denk je onder de mem van Doutsen, zie je Strawelte. Robst Hilhut, Slayer, zie je. Die is duidelijk. Denk je van, hey, mijn knoop zit los, zie je. Zie je een nieuwe dag, dan hebben we het over de kast. Een nieuwe dag, dat is gewoon de hit van de kast. Haast elke Nederlander kent het samen mooi jongen. Maar hoe heeft de kast dat van elkaar kregen? Als je Google erbij pakken, uw soorten van tweede brein, dan kist ontdekken dat rondom 1985 een protje jongelui in een repetitiehok wat ompielden met gitaren, drums, melodieën en songteksten. Dat waard alle jaren op een bult gooid en er kwam redelijk goed materiaal uit. Het protje jongelui, dat moest maar een naam hebben. Wish to Escape, wie de bandnamen. De muziek sloeg aardig om bij het publiek en het waard langzamerhand al serieus. Om te Jildskimber met bak en binnenkwam, waar de bandnamen verloren in Gold Rush. Om te Jild vooral broekt waard om goed en nieuw spul om te schaffen, om uit te spelen, op te nemen en op te treden, zouden de planken in de kast net zomaar vuld worden met stavengoud. Het wierengoud, dat wie mensen met een droom, een passie om mooie muziek te maken en zo volle mogelijk mensen daarmee te rijden. De kast, dat wie uiteindelijk de meest beste namen. Dag in, dag uit zitten de bandleden te brieden op nummers. Er zullen heel wat uren, snaren, pen en papier verslieten worden om die droom uitkomen te laten. Een aantal albums kwamen uit
en wierden de moeite wurg. Maar een echte trolbraakkamer vereist nog net. Dus werken de leden van de kast nog harder en dat harde werkje verhoren weer in goud. In het rand van de film De Gouden Zwiepen. Maar als titelsong een nieuwe dag. En toen stond de Friske band de kast in alle spotlights. Van optreden naar optreden, de ene tv-show naar de oren, een Edison, TMF Award, de Kamer Fanclub. Mensen vregen om handtekeningen, duizenden en duizenden keren op de fotoset worden. Ja, een en al succes. Dat zet een mooi skof terug, maar ja, het komt er nogal op ons, zo'n soort optreden. Het is als een fulltime baan en een topsport bij elkaar. Dus in 2012 wie het even skoft. Er wie een oude skierconcert en de kast ging even de kast in. De kastwerkers gingen dicht en zo wie de band een tijd net zichtbaar. In 2006 kwam de man weer eens bij elkaar. Van de Friske Music Night. Het zou meer een eenmalig de kast optreden worden, maar ja, bloed kroept werd het net geen keer. De kastwerkers gong weer hier en de band kroepte eruit. Zat Kees in een docu zei, de kast is een levenswerk. Dat jou je net zomaar op. En dat is mooi, want nu al 30 jaar lang maakt ze jem publiek nog hield dit blied maar de muziek van de kast. Het is dan echt net verwonderlijk dat AFA's live aanstaat er nog te vol zit. Want jemme als band binnen dat grote ding in staat. En dat is goudwurg. Siep, Peter, Nico, Sietse en Kees maakt ze er een boppenslag van. En dan is het misschien wel zo. Denken mensen aan AFA's live, dan sissen ze de kast 30 hier. Mooi. Welk nummer game doen? Ik maak het alweer even verwerken. Ja, daarom. Ik denk maar dat meneer... Even rustig gewoon. Hetere Vuren is het volgende nummer. Het is heel lieds en heel kwetsbaar. Peter en ik met je beiden. Dit keer. Live in de winterkast. Opgesloten in het lot. Het gaat niet meer zoals je wilt. Je wordt gedwongen sterk te zijn. Al is er niemand die het zegt. De last rust op je schouders. En het gaat maar niet voorbij. Alleen door anoniem te blijven, word je gespaard. Kom je hoger, dan word je neergehaald. Maar je hebt voor hetere vuren gestaan. Ook al leek je soms gebroken, je klom uit het dal vandaan. Je hebt voor hetere vuren gestaan. Op het cruciale punt ga je verder of terug. Je hoofd zit vol, toch moet je door.
Er wordt geklonken en gefeest en over je gesproken. Je maakt je los, maar bent niet vrij. In het open veld word je snel geraakt. Pas als je valt, dan wordt de strijd gestaakt. Maar je hebt voor hetere vuren gestaan. Ook al leek je soms gebroken, je klom uit het dal vandaan. Je hebt voor hetere vuren gestaan. En straks vind je de kracht, dan kan er niemand om je heen. Straks heb je de moed om terug te slaan. Hetere vuren, hetere vuren. Hetere vuren, hetere vuren. Peter van der Ploeg op gitaar. Wauw. Peter Ploeg en Siep. Ik nog familie van elkaar. Jongens, het tweede nummer verschoven even naar het volgende uur. Want vanwege tijdgebrek. We hebben straks de Kroeket hier nog. Iris Kroes zal optreden. Die zit al heel tijd met haar harpkleer. Komt helemaal goed. Met dik feest hier. Eddie Mulder nog met een speciale instrumentale versie. Ben ik wel heel benieuwd naar. Ben ik heel benieuwd. Ja, vooral hoe Drien je heel lekker. Ja. En daarna krijgen we nog een soort slotstuk. Ik neem maar even de finale. Maar de kastheren natuurlijk zullen dan nog 3 nummers spelen. En we gaan ook nog het verhaal van ALS. Er komt een benefiet. Het verhaal in ieder geval voor Roelie en Peter Visser. Dit alles en nog volle meer straks in het volgende uur. Maar eerst het Nijs.
Het is weer vreemde midden, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat we hier een geweldig feest aan het vieren ben. Ik hoop dat je dat thuis op de radio, televisie of internet ook meekrijgt, want de sfeer is hier fantastisch. En dit alles vanwege het 30-jarige bestaan van de kast. We zijn dwaande met de kroeket, die met al je kabels om prikken. De harp van Iris is hastemd. En dat brengt mij bij Peter Visser. We hier in het eerste uur het verhaal al even. Roelie en Peter kregen een geweldig, verschrikkelijk bericht, Peter. Mij... ja, de mededeling dus toe ALS hast. Ik kan me haast net voorstellen, maar hoe het kwam daardoor? Heel hard. Ja. Hier is er ergens het gevoel al wat er onder de hand wie of net? Wat voor klachten hier is het? Ik ben geopereerd aan mijn nek. Ik heb een stuk plaat in mijn nek. En ik ben geopereerd 2 jaar geleden ben ik geopereerd aan mijn rug. En toen kwam er de spierkramp en de trilling in mijn lichaam. En daar begon het eigenlijk maar? Ja. Heel erg. En lijst dan wel eens op de bed, jongens, of zit op een bank van het zal mij toch net gebeuren? Ja, nog steeds. Ja, hè? Ik hoop dat ze me elke dag nog bellen. Meneer Vis, we hebben een foutje gemaakt. Ja, in plaats van lul te worden, stuurt er een fles whisky in de tand, denk ik, of net? Ja. Toch wat voor help is geen? Ja, gewoon ongeloof. Ja, ik weet het niet, maar... Nog steeds net, had ik het idee. Hè? Nee. Zo'n grote vent en dan in zo'n karretje. Ja, dat is Beer van Kerel. Ik bedoel, ik ken het wakker in die. Nee, maar het maakt niet uit hoe groot je bent, hoe sterk je bent. Ja. Hoe zit je? Had je nou pijn? Hoe vier is dat proces eigenlijk? Pijn in mijn been heb ik. Ja. Gewoon een soort verzuring. Ik kan 10 minuten lopen, ben ik al moe. En dan houdt het op. Dus zit al in een soort van karkens, is maar. Ik het zo nemen mij. Ja. Dit is al nedig of zij is dit gewoon een noffelijk hulpmiddel? Dit is een hulpmiddel. Hebben we gisteren net opgehaald. Dat is weer een pluspuntje. Ongelooflijk. We praten straks verder eerst even naar de oorkant van de rij. Bouke, want ja, die zoon, we gaan hem lang volgen. Ronald, 2015 kwam daar een einde aan. Hoe is het met hij trouwens, met de familie en het gezin? Het gaat redelijk, maar ja, dit was een hele beroerde tijd. Hè. Alle jeddies, wat hij ik jeddy was. En de criisdagen. En de criisdagen. We worden graag dat zien in januari weer. Kan ik me voorstellen. En nu maatje we dit weer mooi met Peter. Komt het weer heel dichtbij alweer. En ik wil hier eigenlijk nog eens 1 keer komen. Dat ik zeg, ALS is van de kaart. Maar dat zit er nog net in. Ik ga een special met de kast die we 3 uur. Dan geven we 3 uur lang ALS de woord uit koppen. Zullen we het zo opraden? Ze ben ik in eerste beste huis. Ik altijd steun en volle meer die je bent. Dat is hartstikke mooi. Maar ik weet zeker, als dat ooit gebeurt, dan komen ze grif weer. Ben je nog actief voor de ALS-stichting? De stichting ALS Friesland bestaat nog steeds. Maar we doen vanuit eerst net meer direct wordt. Maar we ondersteunen daar waar het nodig is. Komen we en daar hebben we het behoorlijk druk mee. Ja. Onder andere dit weer. Ja, is ongeveer het ziek Helen benauwd hier, hè? Bij dit soort verhalen. Ja, het is toch verschrikkelijk dat iemand dat hoe komt. Hè? Hij zei ik wel eens, ik kan me net voorstellen dat ik die ging. Nou, wij kunnen natuurlijk niet voorstellen. Nee, levendig een Beer van Kerel. Ja, het is toch verschrikkelijk. Ja. Dat je zeer. En toen hij het ik vertelde, hier is ik een schimmat, hoe zien vrienden en maat nou regen. Iedereen googelde gewoon, of dat verdomme, we gaan hem kwijt eruit zien. Hij is er nog, gelukkig. Hij is er nog en wij gaan er alles van in het werk stellen dat hij die balansstoel, rolstoel hak in. Want ja, daar moet ik nog een enorme grote bijdrage zelf om betalen. En dat is natuurlijk verschrikkelijk. Ja, een groot bedrag. Ja, en dan krijg je dat er nog eens bij ons zwargen. Hè, terwijl hij ook wel genoeg gewoon een holle ha. Maar ja, dan geven we nooit maar even wat verdwaan, hè, machinaal. Meidje, schaamteloze reclame. Ja, dat doen we zeker. Wanneer? Hoe laat? Waar komen we er al in? Waar komen we er al in? Het is snee in Wilhelminahoort. Dat is 8 december dus. In Uus Dwarpshuis. Nou, we beginnen 12 uur in de middag en we gaan dus tot noordens 10 terug. We hadden trainers, Hermina dus, Smurfke, Emiel van Hoenekop. Ja, Emiel van Hoenekop. Even Vincent, ja, weet jij zo ook allemaal? Is het nog beter, jongen? Ja. Nee, ik weet dat ook niet zoveel.
Het werd volle bak gewoon. Het werd een hele volle bak, inderdaad. En ik zou zeggen, jongens, kom alle jaren. Het is de naam van de balansrolstoel. En ik denk kost 21.000, dus een hele pretty geld. Dus ik hoop dat je me al je steunen mij. Ja. Net stenen, maar erin. Bouke, doe het is belangrijk. Hoe eerder wat bekend al over een behandeling misschien? Wij worden door het ALS-centrum in Utrecht keurig op een hicht houden. En er is beweging? Er is beweging en er is voor een heel licht percentage eerder een medicijnvoen dat op zijn gunstigst het stopzet. Ja. Bist u bezig met experimenten? Nee. Clinical trials, nemen ze dat om? Nee, nog niks. Nee. Heb ik ooit tijd voor. maar is de doorplot bij de dokter of juist net? Ja, ik loop bij het revalidatiecentrum in Bezerswaag. Daar loop ik 1 keer in de maand heen. Ik wil niet te veel in het ziekenhuis komen. Nee. Daar kom ik al te veel. Doodeng, hè? Ja. Ze wel praten dat je heel vaak komt? Ja, ik hoop het wel, ja. Ja. Nog een keer. Hoe laat? Wanneer? We moeten echt de tent vol houden. 8 december, uw dwarpshoes in Willem in Noord. En het begint om 12 uur in de middag. En ze komt die rotziekte de wereld uit. Dank u wel. Blue lekker heen. We gaan nog wel een feestje erin hier. Snijden in ieder geval ALS. Breng mij bij Iris Kroes. Dag Iris. Die doet het hier. Ja, natuurlijk. Ja. Ga ik al lang net met die en dat hier goed doen. Hoe is het met mij? Ja, goed. Ja. Ik, want het is hier echt... Ik wil je even een compliment. Ja, er was net weten hoe volle mensen hier nou binnen in de studio. En er is het oer om met heen en dan heeft het al op orde, ja. Oh. Ja, nou ja, ze eigent het wel. Ik ben blij dat het zo hoe komt. Ze eigent het wel, ja. En ik maak bij deze voort het compliment terugkomen naar mannen als Dolf en Martijn en de camerameester. En daar zitten per achter de schermen, Timo. Want daar ben er echt de bikkels. Ik leuter maar wat en ik nodig iedereen uit en zijn mij met de chaos. Dat is zeker. Ik ben super trots dat we dit met z'n allen die gaan. En ik natuurlijk, Joe, 30 hier de kast. Ja, we hadden al een beetje hoorn. Dat is ongelooflijk, hè? Ja, het is echt net normaal. Ik ben nog net hier in Strietig, maar sowieso. Zij hebben Safvolle betekend voor het Friese product. Friesland, Nederland, Friesland in Nederland. Echt respect daarvoor. Ja, ik wil apart. Tu bist bijna nadat ze begonnen ben. Ja, ik ben nog net in 92 jaar, denk ik. Ik ben nu 92, dus ja. Maar ja, ik ben er mij opgegroeid. Dus ja, het is te gek om je te wijzen. Welke kist maar? Het van mijn gevoel. Oh, dat is mooi. Dames en heren, Iris Kroes, live in Noorderwien. Ben verloren terug de tijd. Het is deze hoe het veelt. En ik weet mezelf geriet in een doolhof van emoties. Giet de tijd om mij voorbij. Ik ren door de paden, weet ik jet iets roem bij die. De hinders in het veld, de moenen op het diep, ze binnen er net meer. Het is net meer gelijk. Ik sjoeg weer oude beelden, maar nou stoden net meer best. Is er een grote leegte? Ik viel een groot mis. Het liek het kreet, dat ik dijven jere ken. Het liek het kreet, dat ik in het verliezen ben. In het van mijn gevoel, zal ik daar niet vergeten. In het van mijn gevoel bestond bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik weer mij dat leidje koel. Van nou de eerste dag, de woorden uit die brief staan in mijn holle schreef.
heb ik verdrukt. Het is als de wind mij wjukken jouwt. Mij ondij tinken doort. Dan sjoeg ik naar de lucht. Tussen de wolken wordt het licht. Het liek het krijgt dat ik die weer jaren ken. Het liek het krijgt dat ik in het verliezen ben. In het van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik weer mij die leidje koel. Van nou de eerste tijd zoek ik mijn verdriet naar de hemel roepen wollen om die waarom te krijgen is mij niet te volle. In het van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij dat leidje koel. Van nou de eerste dag. Wauw. Priceless. Prachtig. Iris Kroes. Mooi, mooi, mooi. Ja, dank je. Mooi. Dankjewel, dit is echt een prachtig nummer. Ik net alleen nog in het Fries, maar ik in het Nederlands natuurlijk. Staan op die cruise is. Ja. Zoom toch eens probeer ik te weer. Ja, in het Engels misschien een goed idee. Ja, ja. Ik vond het heel mooi dat erbij. Bedoel, lekker hingen. Ja. Echt top. Iris Kroes en tot heel gauw weer, hoop ik. Tot heel gauw, dankjewel. Dankjewel. Iris Kroes, dames en heren, jouw hard applaus. Yo! Aanses, als het technisch al je slaggert. Want ik ga mijn huiswerk net helemaal goed in met de volgende band. De Crooked hier uit. Het komt al even goed, ja. Maar ach, dan ben je met kanaal en techniek en versterkers bezig. Dus we moeten even sleutelen, maar dat komt wel goed. Maar dan zijn we even een horen versie van de kast Verrière. Het belooft wat. En we zorgen ze nog even waarom op de weken van, of een weekend jeder. Dat doen we muzikaal, maar ook bij de vlog van Regina. Dus dit is de vlog van... Is flooding through my veins. I don't care if they don't know, I'll get it just the same. When they ask me when I'll be somebody, I can tell them that I am somebody. 'Cause I know that I'm a fire starter, and they can keep throwing water. Yeah, I am a force to be reckoned with, breaking down the doors. 'Cause I'll never quit. I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth. 'Cause I'm worth it all. I'm worth it all. I know that I will turn my dream into reality. It's automatic, just like every breath that flows through me. That's exactly what I came here for. Yeah, I know just what I came here for. I'm a force to be reckoned with, breaking down the doors. 'Cause I never quit. I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth. 'Cause I'm worth it all. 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 I'm worth it all.
Yeah, I am a force breaking down the doors. Yeah, I am a force to be reckoned with, breaking down the doors. 'Cause I'll never quit. I'll keep going till I'm in the dirt. I'll hold on to what I know I'm worth. 'Cause I'm worth it all. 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 I know I got it in my bones, it's flooding through my veins. I don't care if they don't know, I'll get it just the same. Je lijkt nou een kroket. Femke Weidema, Jenjem van verleden week, een geweldige singer-songwriter trouwens. Vanuit de zin uit Friesland, we gaan het zien Nashville weer even rond van een liedje tour. En dan maak ik mij Femke de Wal hier nog een prachtig nummer te doen. Dit weer het solo-nummer in ieder geval. En misschien stem je microfoon liep, je lijkt nog een kroket, dames en heren. Kijk nog hier een Hubert, ken ik die nog plezier dan mijn kroket? Nou, ik heb er al 12 op, jongen. Doe maar er nog van groeien. Nou, ik ben met van de frikandel. Ik had de band The Crooked hier te staan. Dus, en dat brengt mij ook even bij een onderleen van de kast. Ziet ze, ken die van de mooie popfestjes en dat soort zaken wel. Maar even out of the box. Had die wel eens bijzonder om metal of om dance of om jazz of klassiek? Ja, ik vind alle muziek fantastisch eigenlijk. Ja, ik hou van alle muziek. Ja. Is het zelf graag spelen, wel, orensoorten? Nou ja, dit is echt fantastisch. Ja, lekkere pittige gitaar. Ja, dat vind ik. Ik hou wel van hun muziek. Is vroeger in een punkbandje zitten wel, of een metalbandje? Nou ja, er waren in de jaren 80 vanzelf heel goede punkbands. Ja. En ik ben wel fan van Stranglers en dat soort bands. Ik nog voor de Pistols en de Clash of toch voor de Stranglers meer? Ja, ik ben iets meer van de Stranglers, ja. Mooi man, goed zo. Ja, zo werkt dat in de muziek. Ik ging ook nog even achter de barsje in. Of Nico, ik heb me deze bereiding. Ja, doe best wel breed hè, qua oriëntatie. Jazeker, ik hou ook van een stevig potje rock, zeg maar. Foo Fighters, Muse. Ja. Dus deze jongens, daar kan ik wel naar luisteren. Daar ben ik ook wel blij van, zeg maar. Ja, de kast besteedt en de die kant op natuurlijk. Maar als een lekkere metalband of een rockband, dat hier die ik wel lijn dus. Ik hou in principe van alle soorten muziek. Ja. Maakt mij niet zo verluid. Iedereen die met passie muziek maakt, dat is gewoon heel mooi. En zelf hou ik over het algemeen van stevige muziek. Maar wij spelen natuurlijk zelf ook wel stevige muziek. Ja. Alleen wij zaten in de balladtijd. In de jaren 90 waren veel ballads. Ja. Ja, dus wij braken door met de ballads. Maar we spelen ook best wel live stevige liedjes. Dus ik ben blij dat zij dit nummer doen. Hartstikke leuk. Ik was met een dubbele bass een keer. Dat is ook nog eens mooi. Ja, daar ben ik niet goed genoeg voor. Nee, hè? Dat is mijn ding niet. Rak. Ik ben gewoon recht toe recht aan. De beuker in en klaar. Niet te moeilijk. Op zijn Slayers. Goed, dames en heren. De Crookeds. Ik ga zo'n pikken de gast horen. Ze blijven hopelijk nog komen, want ik vind het een geweldige band. Jonge kerels. Stel eerst de band toch even voor, want ja, ik wil de meesten je hier nog net kennen. Dat denk ik ook niet. Nee, ik heb hier Frank Bremer naast mij op gitaar. Gerrit-Jan Schulker op de bas. Ja. En Erik Bremer op de drums. En ik ben Niels Bremer. Ja, super duim er binnen. Je bent met platen bezig, met tourneekjes, dus je bent hartstikke fanatiek. Maar ik ga hem natuurlijk vragen om de kast te doen. Hier komen we wat uit de huddere regionen, om het zo maar te zeggen. Maar als ik zeg de kast, Sindai, wat zei je dan? De kast? Het eerste wat ik denk is een Friese band die het gelukt is om door heel Nederland gewoon in het Fries een hit te scoren eigenlijk gewoon. Ja, dat vind ik vet. Ja. Hoe is het voor hem om een kastnummer te spelen? Ja, dat is echt nieuw. Kijk, wij spelen echt alleen maar eigen nummers. Heb ik altijd gedaan. En ja, om dan nu een cover te doen, was wel even voor ons even... Ja, het was even slikken, hè? Ja, was even dat, dan gaan we dit even aanpakken, ja. Ik kreeg een berichtje van, nou, yes, van de weekend nog wel een van u. Dus ik denk, nou, dat is een bandvergadering. Als ik het door de kast haal, zei hij, dat wordt niet meer van een jongere generatie natuurlijk, hè? Ja. Wel een beetje met de kast opvoeden of net? Nou ja, wel een beetje. Wel altijd zo'n, dat is wel grappig. We hadden vroeger altijd zo'n cd in de auto met alle top 40 nederpop cd's. Nou, er stond de Nijedij stond erop. Dus ja. Nou, ze zijn hier allemaal. En jullie gaan jullie eigen muziek in ieder geval vertalen naar de kast. Welk nummer hem keersen? In de prijzen gaan we doen. Hartstikke mooi. Dames en heren. En natuurlijk in het bijzonder de kast zelf. Dit is voor hem. The Crooked! Het komt weer naar ons
ons toe. Het hangt in de lucht de hele dag. Ik zie dat het beter wordt in elke actie die we doen. Diep van binnen voel ik dat het mag. Weet dat ik aan je zijde strijd. Tot daar zijn geteld. Weet dat we samen met je vecht. Totdat we zijn geveld. We vallen in de prijzen. We zijn voor een goede zaak. We vallen in de prijzen. Iets groots is aan de maak. We vallen in de prijzen. Zo zie je het niet vaak. Midden in de roos. Het is raak. Je had het beste uit jezelf. En als je opgaat in de vibe. Dan stroomt het door. Opeens gaat het dan vanzelf. Want als je het begrijpt, dan krijg je er de kansen voor. Weet dat ik aan je zijde strijd. Onze jaren zijn geteld. Weet dat ik samen met je vecht. Totdat we zijn geveld. We vallen in de prijzen. We strijden voor een goede zaak. We vallen in de prijzen. Iets groots is aan de maak. We vallen in de prijzen. Zo zie je het niet vaak. Midden in de roos. Het is raak. Elke dag opnieuw. Als het aan een zijde draad. We hielden vast. Dat betaalt nu uit. We gaan vlammen. We halen alles uit de kast. We vallen in de prijzen. We strijden voor een goede zaak. We vallen in de prijzen. Iets groots is aan de maak. We vallen in de prijzen. Zo zie je het niet vaak. Midden in de roos. Het is raak. Ja, ik hou er wel van. Het lekkere stevige werk. De Crooked jongens, die met een fantastische band. En ik vond het echt heel leuk dat je hem de uitdaging oppakt. Want ik weet dat je hem eigen nummer speelt. En dan kom je met de kast toe, de hitband. In het Nederlands. En ik nog in het Nederlands, ja. Diepe buiging en het klonk fantastisch. Dank je wel. Ja, jij ook bedankt. Dames en heren, Crooked! En voordat we naar het nice gaan, ik doe het nog even achter de... Maar we gaan even naar Siep. Want ja, Siep, ik ken je natuurlijk van de Spanner, die ik nog, hè? Ja, dit liep het er natuurlijk wel op. Dit maakt die wel onspreken. Ja, dit spreekt me zeker aan. Maar Nico zei het, kijk, we hadden natuurlijk met de kast vooral de hits scoort met ons ballads. Maar eigenlijk zijn wij een band met een heel soort stijl. We hadden de liedse versies, maar eigenlijk de heftige nummers, zoals Blindelings, spelen we straks ook nog. En zoals dit nummer in de prijzen, dat is best wel pittig. En dat leent zich er heel goed voor. Dat deze jongens nog 3 kastcovers erbij doen, dan staan ze door de Pinkpop. Dus ik zou dat maar doen, jongens. Let's go for it, man. Helemaal goed, super. Mooi om dit enthousiasme te zien van die jonge knaap, man. Ik vond ik de linker gitarist een hele mooie partij spelen in het nummer. Dus, ja, goede muzikant. Op. Ja, zeker. Applaus! Ja, en Kees, du bent meer een bluesman, hè? Ja, maar... Maak het zo zeggen. Nee, dat klopt helemaal. Alleen in blues heb je natuurlijk ook harde muziek. Harde blues. Ja. Elektrische blues. En als er wat melodie in zit, dan vind ik het wel mooi. Maar dat gekrunt waar jij van houdt, dat heb ik minder mee. Ik ben even Muddy Waters citeren. The blues had a baby and the name it rock and roll. Damn right. Ben je net nice. Dank u wel. Dat ene onvergetelijke en
Nog iets jaloeren te gaan dus mee naar de Wien Live op deze Vredemiddag. Bijzondere Vredemiddag mee. De kast hier dit centraal. Eddie Mulder zal aan in spelen. En daar zal de kast nog draaien. Noemen ze een soort van finale hier doen. Ziet je, even het programma zit er nog net op, maar even hoe de toekomst. Heb je een concrete plan? Hoe zie je dat eigenlijk? Nou, Takkemeer is eigenlijk het jubileum hier. Dit is de onloop. Maar we weg? Ik vind het prima, ik regel het zo. Maar we komen mijn nieuwe plaat, dat sowieso. We staan op aardig wat festivals boekt. En onkruid vergeet net, zeg maar. Dus wij gaan gewoon trouw mijn muziek maken. Is het voor je het gevoel dat je hem bij volle bak in? Of zie je hem wat je al je orenprojecten in een studio, Sip is mij zijn eigen ding aan doen en horen. Ja. Zie je hem weer nog een beetje heel om heel? Of hoe werkt het dat bij je? Dat zal het wel blijven. Het zal wel projectmatig blijven. En dat vinden wij alle fantastisch. Ja, een beetje projectmatig dus? Ja, eigenlijk wel 200 keer niet die voort. Zou wel dingen hadden, dat hoeft echt niet meer. Maar de kast is er mooi bij, om zo maar te zeggen. Ja, mooi man. Ik bedoel echt net op de belediging zien, maar ik had toch het idee dat mij de jaren beter worden binnen. Hast u dat gevoel? Ja, dat klopt. Dat is een groot voordeel van muziekmeisjes. De ervaring wordt steeds groter. Hij steeds meer levenservaring. Dus West Kroost is ook, denk ik, dieper. En we zijn eigenlijk steeds een betere muzikant. En zeker wij, omdat iedereen zich enorm had ontwikkeld. Nico en Siets in hun studio, Kees en Peter mij. Ja, maar de hele band, hè? Muziekskwalen. Dus ik denk dat wat dat betreft, ben we inderdaad beter worden. En ik als zanger vind ik, omdat ik de jaren trouw natuurlijk terug begin weer met al die theatervoorstellingen en al die verschillende projecten. Dus ja, je leert nog alle dagen. En dat is het mooie van muziek, dat je steeds beter wordt kennen. Ja, en toen was die stem nodig. Ik bedoel, de man had nog instrumenten, die kun je eens een keer vervangen. Die stem van die net. Maar ik had net het idee dat er sleet op zit. Nee, zeker. Nee, dat is is wel heel bij de pas. Nou, ik pas er net echt op. Ja. Nee, ik zong gewoon alle dagen. Ik ben alle dagen aan het zongen. Of in het theater met Stones Beatles Battle of Motor West Coast of met de kast een soort. Altijd bezig. Hè. Stem is echt gewoon krijgt als een sporter. Het is een spier die maar traind worden. En dan krijg je echt een knoppeltjes en dat soort dingen. Krijg je een probleem. Gewoon in conditie blowen met die stem. Een soort van. Echt een hele soort jongen. Dat is het geheim eigenlijk. Een wetterhap op een halve sterrenroute met zwemmen? Nou, dan wil het jong even niks. Maar ik zal een heel eind zwemmen. Ze moeten wel dicht horen aan infectie erop. Nou, heb ik alles horen inderdaad. Ja? Mijn triathlon, 12 weken ziek geweest. Dan kreeg ik wat van het... maar goed, dat is een verhaal. Maar hij zei van ja, ik heb nog iemand nodig voor een heel lang stuk. Nou, ik zei ik ben geboren in Dokkum. Dus door mij dat stik maar van... Frans in het Dokkum. 30 kilometer al. Daar ben ik wel een paar dagen mee bezig. Ik geef voor de jeugd. Goed, jongens, blijf lekker staan. Want we gaan een man. Nou, toen ik bij dat lesje in de Holle bezig weer en dat had ik in gegeven, ik weer bij de kast. Weer bijvoorbeeld met Sietse Broes, maar wat ontspannen. Toen ik toch iets van, dat soort de gek werd. Eddie Mulder, voor mij ik spelen wel. En hij kwam. Dat vind ik ontzettend leuk, Eddie. Welkom. Dank u wel. Ik vond het ontzettend leuk om vrij te worden voor zoiets. Nou, dan is het plezier nu al wederzijds. We kennen die als een geweldig mooie gitarist op de akoestische gitaar. Toen ik die vreeg met de kast, hier toen al een nummer in de Holle? Of hoe gaat dat in zijn werk bij die? Ik ben wel aan het ziek geweest om een nummer. En dan gaat het me vooral om de melodie die mij wat doet. Ja. En daarom heb ik Else Grains voorbij uitkeren. Dat blijft wel hingen. Ja, het bloed absoluut hingen. Ja? Want als ik het oefenen heb, dan ga ik de hele dag in de naai. Ja? Ja, dat is een ding dat zeker is. Ja, zij is het al. Maar ik ben wat orenmuziek spelen, wil ik daar een beetje van ouder uitzien. Maar nee, absoluut een goede melodie en mooie akkoorden eronder. Daar koek wat mij. Ik kon alleen nog niks met de toonsoort waar het in stond. Want ja, dat had de man natuurlijk naar hunzelf. En ik moest het op gitaar doen. Dus dan komt de praktische dingen in. Nou, daar ga ik probeerd een oplossing voor te vinden. Ik denk dat het wel slag is. Dames en heren, ik vind het heel mooi dat hij er is. Jammer applaus, Eddie Mulder!
Fantastisch. Eddie Mulder. Ja, alweer Piekenveld, maar dat had ik de hele mega al, maar geweldig. Je bent dus wel even mee aan de slag geweest dus. Nou, dan was er About the Night denken. Wat voor vorms is het Jan? Zo breed als de jongens het maatje kon in het origineel, ken ik het natuurlijk net. Dus dan zie ik het in het liedje. En de beperking van de toonsoort, wie ik een rol. En het refrein, waar dat Siep in uitpakken kan, moest ik natuurlijk heel lied spelen. Nou ja, dat binnen zo van die dingen waar als het mij te die dan heeft. En dat was juist een hele leuke uitdaging. Om het een beetje op mijn eigen manier te kennen doen. En daar gingen we die ik vervregen. Dank daarvoor. Trouwens, hoe zoest toen naar de kast? Toen komt u de progrockwereld. Dus je hebt akoestische gitaren, Pink Floyd, dat soort sferen. En dan steeds niet eens met de hitband. Nou, ze doen net alleen de ballads, maar toch, het is de hitband. De cast. Het ben heel oren paden die we gaan binnen, maar wij gaan alle jaar al heel lang mee. Want ik ken die jongens inderdaad nog vanuit de tijd van Wish to Escape. Toen ze in Lemmer bij Joop van der Linden in de studio zitten. Toen was ik daar als studiomuzikant en als lid van de groep Face. Maar de jongens die namen daar hun plaat denk ik op, hè? Of demo's, ik weet niet waar hem die in hebben toen. CD zelfs. Ja, we hebben een leeftijdsgenoten. Ik heb ze pas met Peter nog horen. Ik bedoel, we wisten van de mannen net dat we 60 winnen. Dus ja, zag je dat nog een keer, hè? 30 jaar, man. Ja, ik gelukkig nog even. Langer. Haast 40. Ja, zo gaat het nog een keer. Maar het is hartstikke leuk dit. Hè. Ja, mooi man. Heel erg leuk feestje dit. Wanneer ben je, na je week of een week erop? Ben je weg? Na je week ben je weg. Ik ben je net weiterslaan. Nee, maar ik word hier gaan we dan Git zijn solo-album zullen we hier nog presenteren in de sturing. Eddie Mulder, dames en heren, applaus voor hem. Dankjewel. Ik had jullie al een paar keer horen over mijn steun en toeverlaten. En een daarvan is die achter de schermen knoert het altijd werken. De week echt net met zonder kind. Wij net met zonder kind. Afkeninken, we best. Kom eens even, we gaan namelijk nog een cadeautje voor de kast. En ik denk, nou, er een is die, wat mij betreft, dat uit oerhandig je wil, dan is dat Afkeninken. Hoe druk hast het achter de schermen? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik had meestal een smoor druk. Wat voor jou het best mij? Oh, weer relaxed. Je het weer easy peasy voor me. Ik had zweet op kop. Nou, ik lekker. Nou, hast toen een mooie rustige meegie. Maar ik was toch. Ja. Hier zit een verhaal bij, dames en heren. Want ik had bijna elke dag contact met een vaste jogger en harker van dit programma. En hij maakt het hardst van alle Friese artiesten altijd tekeningen. Dat doet hij heel fanatiek. Ik had toen Martien. En Martien had ik vregen om speciaal voor deze Mickey een tekening te maken. Ik maak er voort even wat serieus bij zitten. Want mijn Martiense vrouw gaat het net goed. Dus Martien bij deze, ik hoop dat het bij je beiden wel heel goed trok, maar het shot er net heel goed. Dus wat dat betreft heel soort sterkte. Draait om, Afknippen. En ik wil heel graag stoel de oerhandigst. Doe mij deze heer. Dames en heren, het speciale cadeau voor de kast. Hang je hem op, weet je hem wel in ieder geval. Maar Martien had hier echt dagen om werken. Een mooie tekening van alle heren van de kast. Jongens, kom er even bij. Ik zie de ding, wat kunnen we nog even doen? Hij is heel boteleerd om dit programma en altijd bijzondere momenten binnen Zuid. Willem, wat kijk voor die doen. Ik zei, als toen een mooie kasttekening maatje moest voor mij zijn, dan ben ik een heel gelukkig man. Dus bij deze namens Martien, die thuis zet mij een protezwaardigen op dit stuit, gaat toch deze tekening nog maken. Dus bij deze. Martien, geweldig bedankt jongen voor deze mooie gevoelige plaat die maken heeft. Alles zit erin. Friesland en de heren van de kast. Dankjewel en sterkte. Applaus! Yo! Oh, dan mag nog even een foto maken, Murray. Ja, jongens, neem een foto. Martien, dankjewel. Ja, jongens, we kennen deze uitsturing, maar ik hoor hem alleen, ik krijg hem straks van mij. Maar op een manier eindigen hier, vind ik. En dat is mij de kast zelf. Wie hij maar een paar keer live werd. Ik zou zeggen, we zetten er een mooie finale op een bereidje. Ja, dat doen we. Hoe lang hebben we nog? Wie speelt het helemaal vol als het net erg vindt? Ik zit wel wat je hem ophoren. En als mij, iedereen die mij is jongen wil, die komt er maar bij. En dan maakt ze er een groot feest van. Tak een week in Amsterdam, maar Joert weer in Leeuwarden. En ik ben er heel erg grutsk op dat je met je en ik Hubert hier Joert wijzen won. Jongens, de studio is voor Jem. Ik zeg nog één keer. De kast, live in Noorderwien. Ik weet net als de zuster wacht op een vriendelijk woord van mij. Als ik die oproep in mijn gedachten, dan word ik zo blij van die. Ik voel het als ik die voorbij ben, als ik die zocht, die stem weer heen. Het zit in 100.000 flinters, die het zwiert zweven, terug mijn leven. Ik had die leef, mijn hele leven. Het is volle meer als houden van. Het is correct, of als hoe in mijn bloed zit. En ik ken er niets in van. Die mooie eigen liedje maar.
zijn ondergaan. Het is een biesterbarlijk barn. Ik rijd echt van Omroep Friesland en Jim en Jereveen. Ik ga die leef, ik ga die leef, ik ga die leef. Wat mat ik zonder dij? Het ben maar fjouwerliedse wutjes en al maak het dus het zo bang. Ik ga die leef, wel al besteden lang. Ik viel hem aan zijn stouwer op stiest. Ik zong het in een zeeuwske bij. Ik weet al weg als stouwers voor kiest. In mijn allermooiste trui. Het is mijn hand die samen vastpast. Als wij curieloze veert. Het komt ik en dat is nou het vreemde. Trok soms haast heel en al neer. Ik ga die leef, ik ga die leef, ik ga die leef. Wat mat ik zonder dij? Het ben maar fjouwerliedse wutjes en al maak het dus soms wat bang. Ik ga die leef, viertje beloven kan zo slaan. Ja, ik probeer dat ik daar uit jou, al was zo laag als uit allen macht. Ik zong het als er weer een ster valt, naar je wild vrijen in de nacht. Het is die tinteling, dat brieske, en daarom best al van mij. Als ik daar herinner je, dan denk ik, God, daar keert een engeltje voorbij. Ik ga die leef, ik ga die leef, ik ga die leef. Wat mag ik zonder rij? Het ben maar fjouwerliedse wutjes en al maak het nu zo soms een bang. Ik ga die leef, 20 belommer kan zo slaan. Zucht van alle mensen, hand in hand bij de PC. Dat zie ik van mijn grootste mensen. Ik ga je blijven echt naar de oude. Ik ga die leven, wat ik zonder dij. Het ben maar fjouwerliedse wutjes. Ik ga die leer, hoe het ziek is ik ga die leer. Ik ga die leer. In een kansrijke buurt van op een goede plek. Ik leerde te lopen, ik ging op eigen benen staan. Het doel ging voor me open, om nooit meer dit te gaan. Ik kon me nergens aan binden, ik hield het nergens uit. Sloeg op de vlucht, als er een bel had geluid. Waarom zou ik leven, precies van ons plan, daar was ik voor.
gaat verder en mijn nachten zijn lang. Er valt veel te beleven met een roekeloos plan. Je ziet wat wenkbrauwen fronsen bij wat ik doe. Men vindt mij wispelturig, ze kijken toe hoe ik me daar blijf vullen. Met de dromen in mijn hoofd, een pionier in hart en nieren die in wonderen gelooft. Waarom zou ik leven? Precies volgens plan, daar was ik voor zo lang. Ga ik blindelings als een vogel op de wind. Blindelings was ons vergrijzend zo vermin. Als een vogel op de wind. Blindelings als een vogel op de wind. Blindelings als een vogel op de wind. Blindelings als een vogel op de wind. Ga gewoon door, jongens. Alle muzikanten, alle artiesten die mij zo gaan joet, kom even erbij, want dit noem ik een wel hier. Ja, al het publiek, kom je maar eens in. Ja, jongens, dit is een nieuwe day. Wie hebben Florian, Daan, Iris, Eddie, Pieter, Marcel, Gurbe, Adrie, natuurlijk. De Friese muzikant had de Crockett en Willem. De nacht is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Als het de tijd, de morgen is de nacht om stil te staan. Het leven weer wrang, het wacht je te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, niet weer bang, het hoeft niet meer. Dus zul je en die beginnen.
net bij die ben. Geen hoeven ook vaarus rennen zonder cent. Ja, mij niet hand, ja, mij niet het, als dat het dorst met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ja, mijn bestaan ondij. Lang wie het komt, en zuster, als komt het tijd, vindt het lucht, zien wij. In een nieuwe tijd. Ik kan net uit de rier, het paard dat ik hier, het weer zonder eind. De tijd hier er weer, het het dat ik hier, het weer verzijn. Ik kan mij naar jong, mijn ziel zijn daar voel, begin op een nacht. Want de liefde had boem, het was mensen boem, maar voel me vrij. Zul je daar beginnen, dat ik net bij die ben. Je over varen rennen, zonder zee. Oh yeah! Ja, maar niet hoog, ja, maar niet het, als zo het dorst met mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ja, mijn bestaan ondij. Lang wie het kan, en zuster, als komt de dij, vind de lucht, zien erbij. In een nieuwe Lang wie het kan, en zuster, als komt de tijd, vindt de lucht, zien wij. In een nieuwe tijd. Eindelijk een prijs. Dit in de kast bij Omroep Friesland. En daar komt